Wanneer de wind beginnen, ja dan hast het voor elkaar. Dus zet maar luid die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorden wie live, Noorden wie live, Noorden wie live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind Live. Zo nemen we het wel 3 uur lang muzikaal verteer. Onder oren mijn mooi werk hier in de studio. Van Piekeren, Frank Torres. En zo kunnen we nog wel even trok in. In ieder geval een soort muzikale gasten. En we blikken even vooruit. Ik op het eerbetoon voor Doere Bleker. Dat ze mooi plak vinden. Dit alles en nog vol en meer de komende 3 uur. Maar eerst een clip van Ed Sheeran. Club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 Jawel, Ed Sheeran. We draaien het in deze aflevering van Noorderwind Live. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar hebben we uit alle hoeken weer muzikanten hier te gast. Onder oren Daniel Oostra, die zit nog even achter de bar. Hoe is het? Ja, best. Goeie. Hartstikke mooi een feestje. Ja, morgen hè. Ja, dat komt helemaal goed. Wolvenga. Ja, ook nog Friesland hè. Nee. Ja, we rekenen er een beetje bij. Ja, net over de Linde hè. Dus, of over het jongen. Dus nee, komt helemaal goed. Leuk dat je er bent. Straks praten we over zien feestje. Ik de gast van Piekeren. Jan van Piekeren. Album uit. En een drukke dag voor jou. Ja, dat album dat was hoog tijd. Ja, vonden wij ook. Ja, dus nee, we zijn vandaag met z'n tweeën. We hebben de blazers, sinds ik mijn busrijbewijs kwijt ben, zijn we een beetje kleiner aan het reizen. Ja. Maar we gaan inderdaad, vandaag doen we een rondje Friesland, Utrecht, Eindhoven. Ik ben blij dat je er bent. Jullie er zijn. Hartstikke gewerkt. Perfect, jongens. Daar praten we aan mij. Dan let ik er wat van jaren. En ik eerst even naar de band die ook leest zit. Mooi werk. Hoe is het? Goed hè?
Wie heeft een van de meest Noorderwienen gejat hier nou? Ben jij dat? Dat ben ik, want ik ben ook een dagje uit. Hè? Moet er wel wat aan kijken. Hè? Ja, nou, dat komt helemaal goed. Jongens, hoe is het? Is denk ik voor mij in ieder geval nog wel een vraag met een dubbele lading. Want jullie hebben een bandlid verloren. Ja. Dat is inmiddels alweer een tijdje geleden met John Roffel. Een jaar geleden. Ja. Iets langer dan een jaar geleden. Gaat snel, hè? Of het is nog geen jaar geleden. Nee, 31. Ja, het zit erom, ja. Ja, ik bedoel, je moet verder, hè. Ik bedoel, hij zit altijd in ons hart natuurlijk. En hij blijft altijd het 5e bandlid. Dus Johnny zullen we nooit vergeten. Maar het is wel een roerig 2007 geweest. Ja, maar het was heftig ook, hè? In alle opzichten, met een afscheidsconcert. Ja, absoluut. En een boeker die ons bezoldigd middel heeft. En alles kwam erbij weer wel. En dan net op 25 jaar bestaan van mooi werk. En op een gegeven moment, dan rolt wel in me op. Ja. Klinkt misschien gek, maar ben je dan blij dat het een jaar verder is? Dat je heel langzaam weer een beetje naar het oude kan gaan? Absoluut. Ja. Ik kom er niet snel genoeg gaan. Nee, ik kan me voorstellen. Ik bedoel, je moet verder met de band. Je moet je concentreren op een nieuw album, een nieuwe tour, noem maar op. John heeft ook gezegd, schoon deur, gewoon, vol gas. Ja. En dat doen we momenteel. Ja, gelukkig wel. En gelukkig zijn jullie hier weer te gast. John Vaak mee natuurlijk en we zullen hem absoluut missen. Introduceer de nieuwe drummer maar even. Nou, hij kan heel goed ACDC nou doen. Ja, dat kan hij. Dat is onze good oldie, lucky Dennis Hendricks. Net 17 jaar geworden. Is die 17 nog maar? Ja. Nou, ik neem naar hem taag. Kilo gegroeid het afgelopen jaar. Ja. Ben je bijna zo slank als mij? Bijna. Ja, ik heb ook een best buikje nog. Ja. Oh, ik dacht dat je op de brommer was. Altijd fan van mooi werk. Je kende ze al. Hoe ben je erin gerold? Van 2005 tot 2009 ook bij de jongens gespeeld. Ja. En toen heeft John het van mij overgenomen. En toen werd John ziek en die heeft met de jongens gezeten en gezegd veel. Als je wat wilt. Dan wil ik wel graag dat Dennis het weer overneemt. Dus heeft John mijzelf vorig jaar benaderd. Die is zelf bij mij thuis geweest om mij te vragen. En bijzonder verhaal. Ik moest helaas wel ja zeggen. Nee. Ja, eigenlijk, op die manier natuurlijk wel. Maar in ieder geval. Dit is moeilijk, hè? Je had gewoon de mis Noorderwind van ons af hier. Ook dat. En ik zit nu een jaar in de bus. Voor volgend jaar ben ik op zoek naar eigen vervoer. Ja, hè? Je gaat er achteraan. Zoals Aerosmith op een gegeven moment kwam. Die iedereen apart rijden. Ja, precies. Zo heb je meer bandjes. Dat vind ik mooi, man. Goed, jongen. Goed dat je erbij bent. En een bijzonder verhaal dus dat John zelf heeft aangegeven. Nou, als je iemand vraagt, doe hem dan. Ja, maar John zegt van... hoe denken jullie erover? Ik zat te denken om Dennis weer terug te vragen. En zo bizar eigenlijk. Vrijdag vertelde hij dat hij dus die malle ziekte had. En zaterdag zaten we om een tafel. En en zondag had hij alles al geregeld. Dat is echt binnen 2 dagen. Werkelijk bijna. Ja, dan kun je bijna niet voorstellen hoe snel dat gegaan is. Maar heel bijzonder. Ik bedoel, het was net dat het zomers wezen. Dus echt bijzonder. Jullie gaan door met hem toch in gedachten. Zo kan ik het wel absoluut zeggen. Ik vind het mooi dat jullie er weer zijn. Zullen we het muzikaal maar eens even een mooie draai. We even Ram, ja. Ram niet. Waar ga je mee beginnen? Ik ben een blievenboer. Hartstikke mooi. Kijk, mooi wat klaar naar de wind. plattelandse boerenjongen. En op mijn 12e grosse ikkel op mijn engbrommen. Stoppelland, vinger op. Alles precies hadden vling over de kop. Een drop plaat van het van mij stoer. Ik ben en blijven. Al die dan het werk met de trekkers op de boerderijen. Maar bij de winkel bij de bakjes een beetje vrijspakken vuur. Op verboden grond. Regen in het laten, maar we schoffen niet grond. Wij aan het skeer tegen mij. Ik ben en blijven.
toen ik in de brachel. Ik was een olle in de dikste gas en nu ik al. Ik heb een man, fucking stouw. Ik ga draad zolang het ding maar sjouw. Zo hard bij dan dag na vervoer. En blijven boer. Ik ben en blijf een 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 boer. Mooi Mark, fantastisch om de man uit Drenthe werd de gast hebben. Man, kom straks weer bij jullie. En live vooral het vierde. John Roffel, we hier hem graag te gast. En in zijn herinneringen, in uw herinneringen, zullen we dit troll leven. In ieder geval, mijn mooi Mark. Straks meer van hem. Ik sta intussen naast Jan van Piekeren en Johan Fransen. Beide kennen we intussen alweer een tijdje. Ik heb je graag te gast en met z'n tweeën. Ja, eigenlijk dit album aan het promoten. De wereld op zijn kop, hè? Zo is het. Ja, eindelijk is het zover. We kunnen nou eindelijk de wereld redden. Als iedereen dit een beetje tussen zijn oren, dan komt het allemaal goed. Ja, en ik las ook nog dat eindelijk gaat je dochter trouwen. Ja. En nu kun je eindelijk doorbreken, las ik. Ja, klopt. Ik heb er een normale jeugd beloofd. Nou ja, ze heeft 35 jaar erover gedaan om te trouwen. Dus nee, het gaat heel goed. We hebben al uitgerekend. We hebben een soort statistieken en zo gemaakt. We hebben tegenwoordig iemand daarvoor. En als we 130 worden, kunnen we ervan leven. Dus het gaat fantastisch eigenlijk. Heel goed, ja. Maar jullie hebben lol in het leven. Jullie maken prachtige liedjes en een prachtig album, moet ik erbij zeggen. Met z'n tweeën eigenlijk de hele plaat neergezet met Johan en jou? Nee, we zijn natuurlijk... het is, helaas zijn ze er niet bij vandaag. Maar, maar ik bedoel, jullie met z'n tweeën een beetje de ruggengraat van deze plaat? Ja, dat wel. Ja, het begint vaak op de bank, hè. Ja. Met een gitaar en een doos met ideeën en teksten. En ja, uiteindelijk, maar nogmaals, we hebben dit album hebben we heel ouderwets opgenomen. We hebben in 2 dagen tijd alle basis in 1 keer erop gezet. Met Charles Johansen, effecten, alles. Dus zo min mogelijk geproduceerd. Omdat we de liedjes al een tijdje deden. En ja, volgens mij hoor je dat terug. Het is een soort, het is heel veel, het is peace. Prachtig man. Is het een beetje een verzameling van allerlei liedjes die jullie hebben geschreven? Ja, inderdaad. Het is gewoon een heel breed spectrum. Ja. En het werd gewoon hoog tijd dat het een keer op een plaat kwam dus. Precies. Ja, het is een soort live plaat geworden eigenlijk. Ja. Rauw en heel dichtbij? Heel dichtbij, absoluut. Ja. Absoluut, ja. Ja, prachtig mooie voorkant trouwens. Hoe zijn jullie daarop gekomen? Dat moet je van jou vragen. Ja, okay. Ja. Nou, dit is... Ik moet het even schetsen voor de mensen die nu de radio er alleen voor hebben. Het is een soort schilderij. Jullie zitten in een... ja, wat is het? Een soort woonkamer met heel veel schilderijtjes. Ja, het is het atelier van mijn vrouw. Ah. En ja, we wilden eigenlijk een hoes, want vinyl komt er ook nog aan. Alleen de leeftijd is geloof ik 2,5 jaar geloof ik op het ogenblik. Ga je dat weer? Dus ja, maar we wilden graag een hoes maken die als die op vinyl zou verschijnen, dat die eruit ziet alsof die er altijd al is geweest. Ja. Dus we hebben een soort 40, 50 jaar requisieten hebben we en proberen in 1 foto te pakken. Ja.
En, Je zit met blote benen. Ik zie iemand in een tijltje met zijn zweetvoeten. ja, en ik heb wij worden gesponsord door Ancilla. Dat is ook van de lady en de depends en zo. Dus nogmaals, die luier, iedereen krijgt ook straks een luier. Oh ja, We hebben een doos bij ons van we gaan straks bij het Willem Alberti weer de verzorgingstehuis in. Nee, het gaat heel goed met ons. Zullen we even een nummer live doen? Dat is goed. Nou ja, jullie, want ik moet niet gaan zingen. Dat gaat niet goed. Ja, nee, laten we dat maar niet doen. De storm is over. Ah, mooi. Van het Nijalbum, dames en heren, van Piekeren, live in Noorderwien. Toen me zeker weten het al lang niet meer wist, ben ik mezelf verloren, ergens in jouw mist. Mij en mijn beste vriend ongelooflijk heb vergist. Tot de dood ons scheidt, door een ander werd beslist. Al mijn dromen voor je aan de kant gezet. Je alle ruimte gegeven in mijn veel te kleine flat. Blind vertrouwd op de joker gewet. In iedere schaduw zie ik jouw silhouet. De storm is over, het feest is voorbij. Niet te geloven, de zon weer van mij. Ik heb eindelijk de sprong gewaagd, van het donker naar het licht, om te zijn wie ik ben. De storm is over. Ik kus mijn spiegel, iedere dag zit weer geweldig in mijn vel. Nu ik in mijn hemel ben en niet meer in jouw hel. Nooit de stiltes meer die ik in je ogen las. Je hebt me nooit gevraagd of ik wel gelukkig was. De storm is over, het feest is voorbij. Niet te geloven, de zon weer van mij. Ik heb eindelijk de sprong gewaagd, van het donker naar het licht, om te zijn wie ik ben. De storm is over. De storm is over. De storm is over. Van Piekeren en Johan Fransen zit er ook nog naast. Twee geweldige muzikale vrienden van deze show. Ze staan dus een album uit dus. En jullie gaan straks nog naar een andere friend of the show. Zo moet ik het even zeggen. We gaan naar Martine. Ja, dat klopt. Ja. We zijn voor eeuwig vastgelegd met zijn kleurpotloden. En die gaan we zo ophalen. Ah, ja, superleuk. Doe me even de groeten. Ja, ik Martine is een verste jogger en harker van dit programma. En hij maakt een heel soort prachtige tekeningen van een heel soort artiesten die hier dan te gast binnen. En dan keren ze daar, en zeker dat ze in de buurt binnen, even om een bakje koffie. Als je blijft zitten krijg je haché, maar dan zijn jullie alweer weg. Nee, maar we hebben nog... Nee, maar de uien moeten we altijd uitkijken. Ja. Vooral 's middags. Okay. We gaan straks nog wietwijdig goed bij album praten van Piekeren. En natuurlijk ook nog hoe de muzikale takkomst. We beginnen eerst ben hij mooi werk. De man staan er nog altijd. Een live album uitgebracht. Ja, sinds wanneer? Of heb ik dat verkeerd gelezen? Of zijn dat de plannen? Ja, nee, live album, dit is lang geleden al gebeurd in Paradiso. Oké. Heb ik dat verkeerd gelezen? Ik dacht jullie van Sippel. Willem, ik neem hem even over. Ja. Verzamelalbum, wat leuk dat je het vraagt. Oh, daar mag ik dan nog. Ja, Willem. Willem, je hebt je huiswerk niet goed Nee, dat is ja. Verzamelalbum, dat we 25 jaar bestaan. Ja, nou haal ik het door elkaar. Precies, en we waren niet creatief meer, dus dan flikker je alles. Doe je zo'n great. Greatest, ja, nee. En volgend jaar komt er weer een nieuw album. Oké, ja. Dat zijn al de concrete plannen. Ja, dat zijn ook absolute plannen. Maar goed, 25 jaar. Hey.
Hey, er zijn een heleboel bandjes... Daar hoef je je niet voor te schamen, Nee, toch? er zijn een heleboel bandjes die hebben het niet gered, zeg maar. Nee, daarom. Maar welk nummer ga je doen? Yvonne, dat is een beetje geile boer Remco. We zijn bij RTL Late Night. Ik zag bij Twan Huis ineens jullie weer opduiken. Ja, RTL Late Night, Evers en dat soort dingen. We waren 3 seconden in Boer zoekt vrouw, terwijl we daar de hele middag hadden opgetreden. En onze grote vriend Remco, die had het vuurwerk al goed gedaan, zeg maar. Ja. Nou, wel leuk voor de publiciteit, toch? Ja, absoluut. En daar komt Yvonne hem weer de bocht om. Hè? Dus speciaal voor Yvonne Jaspers. You got a deal. Mooi Mark! Oh Yvonne, waar zie je eens kriegen kan? Zonder pardon, de jou scheen de zon. Oh Yvonne, waar je maar zingen als het kon. Dan schreef elke boer een afspraak hier met jou. Elke zondagavond, zo rond 1:08. Ik weer met mijn molken. En ik zit in volle pracht. Koffie steekt te prutten en mijn moeder die snert de koe. Dat is dan de vrouw, ja, die ik al jaren zoek. Oh Yvonne, waar zie je eens kriegen kan? Zonder pardon, de jou scheen de zon. Oh Yvonne, waar je maar zingen als het kon. Dan schreef elke boer een afspraak hier met jou. Hier komt de trekker bij het varken op het land. Die gedachten ben afwezig en ik mijzelf niet in de hand. Vaar die lap te schudden, zijn kop geen en weer. De hele week moet wachten, want pas zondag zie ik er weer. Oh Yvonne, waar zie je eens kriegen kan? Zonder pardon, de jou scheen de zon. Oh Yvonne, waar je maar zingen als het kon. Dan schreef elke boer een afspraak hier met jou. Oh Yvonne, waar ik jou eens kriegen kon. Zonder pardon, de jou scheen de zon. Oh Yvonne, waar je maar zingen als het kon. Dan schreef elke boer een afspraak hier met jou. Oh Yvonne, waar ik jou eens kriegen kon. Zonder pardon, de jou scheen de zon. Oh Yvonne, waar je maar zingen als het kon. Dan schreef elke boer een afspraak hier met jou. Dan schreef elke boer een afspraak hier met jou. Dat is wel nemen. Hij dook ineens op bij boerzoekvrouw Yvonne. Top jongens, van die verzamel-cd hebben jullie daar? Nee, deze is van de live CD. Ik zie jullie straks weer jongens. We hebben een break en ik heb mijn huiswerk lezen. Ja, even echt mijn best doen. En dan komen we straks weer om. Twakke, mooi werk en Van Pickeren nog live in de studio. Graag gedaan, Alex. Specsavers Audiciëns heeft iets nieuws. Bijna onzichtbare hoortoestellen. Deze ultrakleine hoortoestellen zijn volledig in het oor verborgen. Bijna onzichtbaar dus. En ook voor deze hoortoestellen geldt onze actie 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Kom dus snel naar Specsavers en test de nieuwe hoortoestellen gratis en vrijblijvend. Meer informatie op specsavers.nl/onzichtbaar.
Het zijn weer de Tefal Recycle weken bij Blokker. En dat betekent 30% korting op een nieuwe Tefalpan als je een oude pan inlevert. 30% korting. Kom voor 28 oktober naar Blokker of blokker.nl. Tefal, dat is slim bedacht. De nieuwe bijna onzichtbare hoortoestellen van Specsavers. Nu ook zonder bijbetaling. Daar zit hij dan, je droomman. Op je glimmende designtoilet. Waar hij nu kennis maakt met jou. Poeplucht. Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit het toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefnietestinken.nl. Allsafe mini-opslag geeft ruimte. Wij zijn jouw schuurtje, zolder, garage of magazijn. Perfect voor alle spullen die je niet elke dag nodig hebt. Of je nou gaat samenwonen of juist niet meer. Slim wonen doe je met Allsafe mini-opslag. De beste kwaliteit, gegarandeerd voor de laagste prijs. Kijk op allsafe.nl. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefnietestinken.nl. Spannende wedstrijd hier. Het BPM-team gaat in de aanval, maar Nissan speelt het tactisch slim. Hey, verrassing. Nissan hield 2 topspelers in reserve en stuurt ze in extra tijd het veld op. Kijk, met een mooi 1-2'tje omzeilen ze de BPM die tevergeefs de hoogte ingaat. En daarmee scoren ze! Ja! Nu in de Nissan BPM-verlenging een Qashqai of Micra met lage BPM en hoge voorraadkortingen. Tot wel €3000. Scoor snel bij uw Nissan-dealer. Nissan Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. As is weer erbij. Het is wat waan tijd voor het Frieske Nijs van dit moment. Het is een mokerslag voor het nieuwe Cambuurstadion bij het WTC in Ljout. Belangrijke hierder ROC Friese Poort loopt hem waarom uit de plan, omdat ze het maar de gemeente afspraken net nooit komen zo. Verslagjouwer Andor Faber. Die afspraken die gaan over tijdelijke huisvesting voor de Friese Poort. Die afspraken zou de gemeente net nijkaam wezen. En daardoor zei de Friese Poort in die verklaring dat vertrouwen is nu dusdanig beschadigd dat er geen basis meer is voor verdere samenwerking. En zij is het wel duidelijk dat de Friese Poort met de beschuldiging in de vinger richting het college van Ljout wiest. De Skasterie en Brege in de A6 tussen de Jouwer en de Lemmer gaat van Joert al behind iepen voor de skipveert. De Brege gaat morgens en middags 1 keer iepen. 2 weken lang weer een storing in de sensoren van de Brege. Het verhelpen van de storing door het langere stocht. Maar de komende jestvakantie verwacht het Rijkswettersteed, maar vanwege het mooie waar, dat er meer skipveertverkeer wezen zal. Om die boten toch de mogelijkheid aan om de Brege te passeren, gaat is 2 keer daags iepen. Daarbij zijn al wel inspecteurs en een steuringsmonitor aanwezig. Die zullen een extra controle uitvoeren om te zien dat de Brege wel goed dicht is. De maatregel is rond 1 november, na die datum, wordt de Brege net meer beginnen. Flink balen, maar ik wil weer grutsk. Snitser Marit Jasper verleert van de morgen met het Nederlandse vrouwelijk volleybalteam in de hele finale van het WK. Servië wie in Japan maar 3-1 te sterk. Morgen spelen ze weer dan van een bronzen medaille en aan dat slaget dan is de doelstelling toch nog helle. Ja, ik denk echt dat we mogen stellen dat als we morgen die bronzen medaille pakken, dat ons WK in ieder geval geslaagd is. En het is natuurlijk altijd jammer in eerste instantie dat als je zo dicht bij zilver of goud zit bij die finale, dat je daar dan niet in staat. Dat blijft natuurlijk zo. Maar ja, ik denk echt dat als wij morgen de prijs pakken en dat we morgen brons, dat we echt wel trots op onszelf mogen zijn. En dat we dus ook echt wel kunnen zeggen dat ons WK in ieder geval geslaagd is. Gemeentelijke werindeelings pakken minuut voor het Frieske taalbeleid. Dat beleid wordt jeder zwakker of sterker. Doch bleek in het onderzoek dat het Rijksadviesorgaan voor de Frieske taal denktijd uitvieren let naad. De provincie om het onderzoek vregen. Deputaire Sietske Poepjes had uitkomsten juist in ontvangst naam. Het onderzoek richtte hem op de fusies van de gemeenten Ljout, Zuidoost-Friesland en Waardhoeken en de oorstaande fusie van Noordoost-Friesland. De onderzoekers concluderen dat werindeelings vaak leiden tot compromissen en in geval tot achteruitgang op het meet van het Frieske taalbeleid. Denkt hij dat meerdere onbevelingen, ze moet er structurele financiële middels komen voor de uitvoering van het taalbeleid en moet de positie van taalambtenaren beter deelt zetten worden.
En dan zijn we nooit waar van de medicijnen, maar ik bewolking. De wind is zwak en komt uit het wat eerst. En de temperatuur loopt om de 14 graden heen. Vannacht wordt het helder. Het kwik zakt naar een graad of 5. Benammen in het eerste koers bevrost ondergroen. Monieren er eerst kans op mist. Later komt de zinnen erbij. Alleen in het noorden kan de bewolking nog lang hingen blijven. Het wordt morgen droog. En de wind is zwak ontmatig en komt uit het zuidwesten. Het wordt morgen zo wat 15 graden. Snijdig droog. Wat meer zinnen als morgen en 16 graden. In Nederland krijgt 1 op de 7 vrouwen borstkanker. Aan wie denk je nu? Je zus, je buurvrouw, je dochter, een collega, een vriendin, je moeder. Maar denk je ook aan jezelf? Steun borstkankeronderzoek. Koop de Pink Ribbon armband bij onder andere Jumbo en Hunkemuller. Of kijk op pinkribbon.nl. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Wat als een oogaandoening tussen u en waar u van houdt komt te staan? Zoals autorijden. Tijdens ons nieuwe preventief ooggezondheidsonderzoek testen onze optometristen de gezondheid van uw ogen en kunnen zo tekenen van medische aandoeningen detecteren. Zo kan een groot gedeelte van al het zichtverlies worden voorkomen. En dat voor maar €29. Kom nu naar Specsavers. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het voordeel zit je weer dicht op de huid bij Kruidvat. Nu alle Garnier Skin Active gezichtsverzorging en reiniging 1+1 gratis. Zeg maar Garnier, dan krijg je er 2 bij. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. 90 jaar geleden wist Pake Rolf van Avekbedden het al. Met koude voeten val je niet in slaap. Daarom hebben wij een heerlijk comfortabele voetverwarming ontwikkeld. En deze unieke voetverwarming ontvangt u nu gratis bij een Avek Boxspring. Kijk voor de dichtstbijzijnde dealer op avekbedden.nl. Sliep jou ook het liefst in jouw eigen Avekbed op maat? Sjoch dan bij Kapinga Woningen in Boetenpost, Homecenter in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Omroep Friesland. En wij gaan lekker terug bij Noorderwind live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Met een heel soort live optredens natuurlijk. Bris, deze van James Morrison. I've been down so low, people look at me and they know they can tell something is wrong, like I don't belong. Well, staring through a window, standing outside there just too happy to care tonight. Wanna be like them, but I'll mess it up again. I tripped on my way in, got kicked outside. Everybody is sore, and I know that it's a wonderful world, but I can't feel it right now. Well, I thought that I was doing well, but I just wanna cry now. Well, I know that it's a wonderful world, from the sky down to the sea, but I can only see you when you're here, here with me. Sometimes I feel so full of love, it just comes spilling out. It's uncomfortable to see. I give it away so easily, but if I had someone, I would do anything and never, never, never let you feel alone. I won't leave you on your own. Who am I to dreams are for fools to let you down. Well, I know that it's a wonderful world, but I can't feel it right now. Well, I thought that I was doing well, but I just wanna cry now.
James Morrison, jawel. We draaien hem dus in deze aflevering van Noorderwind live. Daar hebben wij de heren van Mooi Wark beginnen. En ik zal hem bij Williamson. Waar is je mis gebleven nou? Ja, die moest ik weer even terugzetten. Want ik ging er bijna op staan. Zo, dat moet je niet doen. Zo enthousiast werd ik vandaag. Ja. Hey, we zijn natuurlijk begonnen met het verhaal rondom John Roffel. Die niet meer onder is. En ja, het is een speciaal nummer eigenlijk voor hem, hè? Nou ja, kijk, het is eigenlijk een speciaal nummer geworden in de zin van... dat nummer was dus geschreven samen met Bert en samen met John. En John die heeft dat nog geschreven voor zijn overleden vader en Bert voor zijn overleden moeder. En dat is eigenlijk een beetje het lied geworden van de fans voor... En andersom van John naar de fans en van de fans terug, zeg maar. Dat eigenlijk een beetje het nummer is waar iedereen denkt van... oh, dan staan we even stil bij het feit dat John er niet meer is. En dat wordt een soort erenummer elke keer als jullie optreden? En met Sipelrock, dat is ons eigen festival wat volgende week is. Zeg maar, daar komt Jorike van House of Talent. Dat is een programma van SBS6 waar heel veel mensen naar kijken. In ieder geval, die komt dan mee. Zoveel als Twan Huis. Ja, precies. En die komt dan meezingen met het nummer. Omdat wij ook iets speciaals wouden doen. Want kijk, je moet het leven soms ook... Je moet er niet al te veel bij nadenken, maar je mag er wel even bij stilstaan en het leven ook een beetje vieren. Dat hoort er toch bij? En dat hoort er ook bij. Ja, helaas wel, maar zo werkt het. Ja. Ik ga nog even naar Arnold. Ja, John Roffel. Een bijzonder man. Dat was een bijzonder man. Ja, dat was een beetje de papa van de band, zeg maar. Ja, het wel een beetje. Hè? Ja. Was het voor jou ook moeilijk in dat opzicht? Ja, natuurlijk. Voor iedereen was het, toen hij het zei, was de klap enorm. Ja. En zijn jaar verder langs alle zaaltjes en kroegjes en cafeetjes. En overal ligt wel herinnering aan de beste man. Ja. Dus we denken heel vaak nog aan hem terug in de bus. En we lachen ook nog om hem. Ja. Want, gelukkig kan dat ook, hè? Ja, dat kan enorm om hem. Ja. En ze nu dan, en zeker in dit geval, een nummer spelen. Ter nagedachtenis van John Roffel dus. Zie ik je ooit nog eens weer. Mooi Wark! Het is stil en verlaten, ik zwerf door de straten. Het is koud, mijn gedachten alleen maar bij jou. Op zoek naar een antwoord, had nog veel vragen te laat. Maar wat doet het er nou toch nog toe? Ik naar het café en een dag door de sfeer ken. Een borrel, daar ben ik nou echt wel aan toe. Ik ga aan het kaarten met mijn beste maten. Niks geen gedomper, niks geen gedoe. Ik ben in mijn kop er nog niet zo aan toe. Hard aan het knakken, maar ik weet nog niet hoe. Ik kan lachen en janken, waarom dat mijn hart nog zo zeer. Oh, en mag ook proberen, voor altijd en eeuwig rest mij nog de vraag. Oh, zie ik je dan ooit nog eens weer, nog eens weer. Ook de kinderen waren ouder, de dagen ook steeds kouder. De jaren die vliegt als een gek nou voorbij. Hoe kon ik nou nog maar een keer met je praten? Jij bent mijn alles, leven verder in mij. Ben in mijn kop er nog niet zo aan toe. Hard aan het knakken, maar ik weet nog niet hoe. Ik kan lachen en janken, waarom heb je dat nog zozeer? Oh, en mag ook proberen, voor altijd en eeuwig, rest mij nog de vraag. Oh, zie ik je dan ooit nog eens weer, nog eens weer. Proost Johnny Roffel. Er nog niet zo aan toe. Hard aan het knakken, maar ik weet nog niet hoe. Ik kan lachen en janken, waarom heb je dat nog zozeer? Oh, en mag ook proberen, voor altijd en eeuwig, rest mij nog de vraag. Oh, zie ik je dan ooit nog eens weer, nog eens weer.
Het is stil en verlaten, ik zwarf door de straten. Het is koud, mijn gedachten alleen maar bij jou. Op zoek naar een antwoord, ik had nog veel vragen. Te laat, maar wat doet dat er nou toch nog toe? Var John Roffel. Dankjewel jongens, mooi werk hier live in de studio. Ja, applaus. Straks doen ze nog een nummer hier. En naast me zit eigenlijk Daniel Oostra achter de bar. Je kent ze, hè? Ja, we komen elkaar nog wel eens tegen. Ja, balletje, hakballetje met mayonaise. Ja, Dekkersland nog wel eens. Ja, hè? Ja, dat komt nog wel eens tegen, ja. Ja, mooie kerels, hè? Ja, leuk man. En lekkere muziek. Ik bedoel, mijn dochter draait hem geregeld. Ja, hè? Ja. Geweldig, fantastisch. Goed, over muziek gesproken. Jij maakt ook muziek. Volgende keer kom je gewoon weer live optreden hoor. Maar nu even met een praatje. Single uit, waar moeten we het over hebben? Het feest of een single? Feest. Mooi. Ja, Morgen. Morgen gaan we los. Ja, wat ga je doen? Nou ja, ik ben 20 jaar in het vak, zeg maar. Ik mag 20 jaar jubileum vieren. Hoera! Nou ja, goed. En dat moet je dan een beetje vieren. En nou ja, in mijn geval doen we dat op deze manier. Hoe ooit begonnen? Eigenlijk een beetje achter de bar zoals ik hier sta bij mijn vader in de kroeg. Ja. En een bandje opzetten, een beetje meebrullen eerst. Ja, klopt helemaal. Mijn vader speelde ook in een bandje. En ja, dan ga ik in mee. En dan zo groeit dat een beetje. Ja. En wanneer werd het in die zin serieus? Dan denk ik, hier valt echt ook een carrière eigenlijk mee op te bouwen. Nou, het serieus was eerst om een vriendinnetje om te winnen. Toen hebben we een liedje op. Altijd weer over de vrouwen, hè? Daar is het eigenlijk wel een beetje mee begonnen. Ja, en op een gegeven moment ga je een beetje door. En dan klinkt het een beetje en dan lukt het wat. En dan ga je eens met je vader mee. En dan hobbelt dat wel door zo. Ja. En dan sta je hier 2018 achter een bar in de studio. Maar met ook een single, hou me vast. Is het in het maken van het nummers en singles, want de muziekwereld is natuurlijk enorm veranderd in die 20 jaar. Maar in je benadering veel veranderd? Of is dat nog wel hetzelfde gebleven? Nou, we maken nu ik ben niet zo van de singeltjes maken. Dit is nu volgens mij de 4e of de 5e die we maken. En in het begin was het nog wel, nou, dat was wel leuk. Maar dit is nu eigenlijk gewoon een visitekaartje. Het is allemaal downloaden en streaming en weet ik het al. Ja, digitaal. Ja, allemaal digitaal. Ja. Ga je doen met je feestje? Nou, we beginnen eerst met lekker eten, uiteraard. Nee, we hebben wat gasten, een live band. Voor het eerst eigenlijk met een live band spelen. Te gek, hè? Ah, joh, dit is echt, ik ben een stik zenuwachtig voor. Maar ik vind het wel heel gaaf. En ja, we gaan gewoon een avondfilmprogramma doen. Een grote band met blazers, de hele mikmak? Ja, we hebben een blazer, een saxofonist van Vroger is erbij. Dus dat vind ik wel heel stoer. Dat is een beetje een voorbeeldje. Ja, hoe heb je de band samengesteld? Of is het een bestaande band, begeleidingsband? Nee, het zijn allemaal jongens of net van het conservatorium af of laatste jaar conservatorium. Okay. En ja, ik vind het gewoon gaaf om met jonge mensen te werken. En dat is zo'n, ja, ik kan geen noot lezen. En die jongens die spelen zo'n tabletje erbij en tik-tik en ze spelen zo weg. Ja, fantastisch joh. Special guests? Ja. En daar mag je nog niks over zeggen? Nou, we hebben Ancora in ieder geval. Ah, dat is leuk. Trio uit Zwolle volgens mij, hè? Die kant onder andere, ja, klopt. En die komen er. Nou ja, en we hebben nog een aantal verrassingjes. Ja, daar mag je niks over zeggen. Nou ja, nee, dat heb ik elke week hier. Elke week, ja, dan ga ik nu. Nou, hartstikke mooi man. Hey, het feestje 20 jaar jubileum. Ja, still going strong en nog steeds niet van plan om... Nee joh, ik ben gewoon lekker doorgaan. We zijn toch net begonnen. Ja. Ik bedoel, er zijn nog zoveel dingen te doen. Ik kan me voorstellen dat je na 20 jaar de ervaring hebt. Ik denk, je krijgt wel meer rust in je lijf. Ja, nou dit nu niet, want de bloeddruk zit wel zo. Ja. Nee, maar ik heb nu een 20 jaar tape en ik vind het nog steeds wel leuk. Alleen nu gaan we een nieuw hoofdstuk in en dat is eigenlijk met band. En dat is wel heel erg gaaf. Waar, wanneer, hoe laat, wat kost het? Morgen? Morgen, Victoria Park Wolvenga. Ja. Een hele mooie locatie trouwens. We beginnen zalen open 7:30. Kaartjes, weet ik zo niet wat ze kosten. 15, 20, zoiets rond. Je wordt er niet arm van. Nou ja, we zullen het wel zien onderaan de streep. Hè? Wat het wordt. En de hele avond entertainment. Hele avond komt helemaal goed. Daniel Oostra. Single is uit. Zorg op zijn Facebook, zijn site. En morgen is in Wolvenga zijn 20-jarige jubileum. Dat heel snel en dan wil ik je live horen zingen. Zullen we het afspreken? Helemaal goed, dank je. Daniel Oostra, dankjewel jongen. Goed zo. Ja, applaus, applaus, applaus. Ik geef een Van Piekeren album uit. Yes. Ja, is ook op Spotify natuurlijk. Alleen digitaal. Zeker, ja, zeker. We zijn echt vreselijk digitaal zijn we geworden. Bij albums horen vaak ook promotours, noemen ze dat. Doe je dat ook nog de zaaltjes langs? Ja. Jullie hebben al een feestje gehad, 12 oktober uit mijn hoofd. 23 september in Stijlway hebben we dat gevierd. Okay. En daarvoor in Theater de Kom in Nieuwegein.
En we hebben natuurlijk de afgelopen jaren toch wel een soort ons circuitje. En dus we hebben wat nieuws te muiten en wat nieuws te bezorgen. Dus we gaan lekker een rondje langs de leuke plekken doen. Waar de mensen een beetje wachten op de groepstherapie van Piekeren. Ik kan me voorstellen dat je na al die jaren super trots bent op zo'n album. Ja. Was niet gek om met dat ding in de handen te staan? Ja, dat is elke keer. Hè. Dat is toch elke keer weer een soort. Het is ook een soort periode toch. Dat is toch. Dit is sinds. Maar nu is het vastgelegd ook. Dat is het. Het is er. En ik denk dat het echt voor de eerste keer gelukt is. Echt dat we, weet je wel, vaak neem je op en daarna ga je het spelen en dan denk je 2 jaar later van, weet je wel, nu zou je. En dat hebben we deze keer eigenlijk gedaan. En daarom denk ik echt, nogmaals, mensen moeten maar even op Spotify en ze moeten maar even online. Even checken, want we doen nu een klein beetje de depressieve dingen. We worden ook vaak ingehuurd voor mensen die suïcidaal zijn thuis en zo. Maar je hebt ook een vrolijke kant. Ook hele vrolijke kanten aan het album, hoor. Jazeker. Van Piekeren, zie je hem op Spotify en Oorscape het album. Ja, de wereld op zijn kop, prachtig album. Mooie kerels, mooie muzikanten. En dan heb ik nog mijn complete band. Joep met je beiden. Welk nummer ga je doen? Blijf. Van Piekeren. In al mijn dromen blijf je bij me. Je voedt mijn fantasie. Met geen moment te vangen. Pure poëzie. Door jou wordt leven leven. Ieder lied een symfonie. Mijn muze, mijn mythe. Mijn 1 + 1 is 3. Door jouw vervagen vragen staat mijn wereld stil. Jij ordent mijn gedachten, gelooft in wat ik wil. Ik mag schuilen in je schaduw, mag me verwarmen aan je vlam. Blijf voor altijd bij me en langer als het kan. We zweven op een wolk van rust, in slow motion door de tijd. Spoorloos, zorgloos, ademloos, totaal verkocht. Gevangen in de eeuwigheid. Het is nu of nooit, het leven kort. Ieder woord ongehoord. Zo ongrijpbaar en zo echt. Ben zo blij dat je bestaat. Zelfs met je ogen dicht kijk je dwars door me heen. Door jou bloeit mijn woestijn. Ben ik nooit meer alleen. Ik wil alles van je weten. Ieder detail is van belang. Blijf voor altijd bij me en langer als het kan. Blijf nog langer als het kan. Dank u wel. Johan Fransen. En Jan van Piekeren zit ik hem er even bij. En als je ziek is op internet, zie je dan vooral naar Van Piekeren. Mannen, fantastisch dat jullie er waren. Kom nou eens terug met de hele band te spelen. Ik laat je niet weer zo lang wegblijven. Het heeft veel te lang geduurd, man. Ja, dat gaan we doen. Nee, maar nogmaals, ik krijg mijn busrijbewijs bijna terug. Dan komen we met de hele band. You got a deal. Top. Groetnoor Martin.
Gaan we doen. En via Spotify het hele album te beharken en hoor ze even mailen. En dan kist hem Xavier Kepi. Dankjewel jongens, dankjewel. Straks praten we met Bruno Rummeler over het eerbetoon van Doer de Bleker. Jawel, maar we gaan nog één keer naar mooi werk. Moet je het weekend nog spelen jongens of niet? Nee, dit weekend zijn we vrij. Oh, lekker. Ja, nee, daar gaan we ook van genieten. Dat is de vrouw heel blij mee. Ah, dat is kikken. Nee. Goed jongen. En ik hoor een verzamelalbum uit. Ja, nee, dat klopt. Ja, ik doe mijn huiswerk. Ja, nee, hartstikke goed. Nee, dat klopt. Volgende week is dus ons eigen festival Sipo Rock en Pers. Ja, maak er even reclame voor. Ja, nee, dat doe ik even. Ongegeneerd. Hoe laat, wanneer? Volgende week. In Persen. Ja. Prachtige Drenthe. Ben je nog kaartjes voor? Ja, ik hoort. Ja. Dus dan gaan we spelen. En ken ik het verzamelalbum, Kim Kepi? Ja, ik op Spotify. Iedereen gaat Spotify. Wat is het laatste nummer, jongens? De Blode Kont, dan gaan we nu staan. Ah, mooi, de Blode Kont, dat is mooi, man! Ik had de budget, lang voor de buis. Rustig met de pilsie in mijn hand, de kat is nog lang niet thuis. Laat staan, giet de deurs, slot is iedereen aan. Denk maar niet dat je reis van mocht winnen. En we zingen en we springen, dansen in het rond. In de blote kont, in de blote kont. We hebben een wassen mond, zet het aan de mond. In de blote kont. Als ik op niet waar kom, waar ik dan misdaan. Collega's bent jaloers op wat, ik weet nergens van. Hey, doe niet zo raar, man. Stel je niet zo aan. Denk maar niet dat je reis van wordt winnen. En we zingen en we springen, dansen in het rond. In de blote kont, in de blote kont. We hebben een glas omhoog, zet het aan de mond. In de blote kont. Als je zo'n uitrootje van jongens van Piekeren bedankt, Mooi Wark bedankt, Daniel bedankt. Dit was Mooi Wark bij Omroep Frieslo. Oetjen, naar de volgende! We zingen en we springen en dansen in het rond. In de blote kont, in de blote kont. We hebben een glas omhoog, zet het aan de mond. In de blote kont. We zingen en we springen en we dansen in het rond. In de blote kont, in de blote kont. We hebben een glas omhoog, zet het aan de mond. In de blote kont. In de blote kont. In de blote kont.
Veld, Bert William en Dennis. Mooi werk. Mannen, te gek om jullie te gast te hebben. Siepelrock, volgende week in de persen. Ja, je maakt er wel mooie reclames weer. Dank je wel. En er is een verzamelalbum uit kind. Nou goed, mannen, tot de volgende keer. Dankjewel. Goed, wij gaan even eruit voor een liedje break. Er wordt naar mij wezen vanwege camerawerk, weet ik veel. Straks een uur lang live muziek. Graag Alex. Hey! Als het klaar is met het werk, als de ben van de ontvanghelst, als het tijd is om eten te zieren, dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij hoe de nijs van de dij. Bert het verst, je in het verkeer en ik draai vanzelf de beste muziek. De best ik maar best en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwer Monson. Wijstra op wij. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Oktober is woonmaand. Kom dus nu inspiratie opdoen. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. Sokkenbalje, het nieuwe bannerprogramma van Omroep Friesland met zelfs vanuit de Kamer vragen hoe gesteld worden. Zeg, hoe laat begint die poppenkast voor jou eigenlijk? Nee, het is geen poppenkast. Het is van alles wat. Hartstikke leuk. Van de band. En het wordt het haast noeren. Toch niet in het Fries, hè? Ja, vanzelfs. Dus, alle dagen tussen 6 en 9 uur maas op uw Frieske televisie. Sokkenbalje. Keukenkopers, opgelet! Code GIL is van kracht bij keukenconcurrenten. Vanwege laagste prijsgebieden, 50% korting op alle keukens en bliksemsnelle levering en montage mogelijk. En alleen tijdens Code GIL kans op een gratis keuken. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Sophie Verhoeven met het NOS-journaal. Azim A. is veroordeeld tot 10 jaar cel en tbs met dwangverpleging. Hij schoot vorig jaar oktober zonder aanleiding een student neer. Hij en 2 vrienden hielden de willekeurige voorbijganger op straat tegen. A. schoot op de toen 21-jarige Sydney Ruiter en daarna nog eens 4 keer... toen het slachtoffer probeerde weg te fietsen. Ruiter raakte blijvend verlamd in zijn onderlichaam en zit nu in een rolstoel. Het OM had 12 jaar geëist voor poging tot moord... maar de rechter acht niet bewezen dat A. ook echt het voornemen had om Ruiter dood te schieten... en veroordeelt hem voor poging tot doodslag. Rusland, Duitsland, Frankrijk en Turkije praten volgende week zaterdag in Istanbul... over een vreedzame oplossing van de situatie in Idlib. Deze Syrische provincie is het laatste bolwerk van verzet tegen president Assad. Er wonen zo'n 3 miljoen mensen. Bijna de helft van hen is vluchteling. Als het leger van Assad Idlib binnenvalt... loopt dat waarschijnlijk uit op een bloedbad en een vluchtelingenstroom richting Turkije. Het Openbaar Ministerie eist 3 tot 12 jaar tegen 5 mannen... die bekend staan als de Audi-bende. De groep uit Utrecht wordt verdacht van het plegen van plofkraken in Duitsland. Het OM zegt dat er veel bewijsmateriaal is. Uit de telefoons van de verdachten valt op te maken... waar ze waren voor, tijdens en na de plofkraken. Ook is er DNA van hen gevonden in de auto's, op kleding, wapens en gereedschap... die bij de plofkraken in Duitsland zijn gebruikt. Een groep woonwagenbewoners die sinds een paar weken bivakeren in Spijkenisse... mogen daar voorlopig blijven. De gemeente Nissewaard wilde de groenstrook ontruimen... maar de rechter houdt dat tegen. De caravans staan op een plek waar ze al eerder stonden... De gemeente Nissewaard stelt dat de woonwagenbewoners zelf eerder vrijwillig zijn weggegaan, waarna het bestemmingsplan voor de plek is aangepast en er niet langer mensen mogen wonen. Het weer nog droog en vrij zonnig bij 14 tot 17 graden. Vannacht koelt het fors af, lokaal is er kans op een lichte vorst. Morgen begint de dag koud, later geregeld zon bij een graad of 16. Zondag houdt het rustige herfstweer ook nog stand. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze zitten 12 uur van Noorderwind Live. Onder andere met Frank Torres. Mooi verhaal. Zuid-Amerika en Friesland. Hoe combineer je dat jij Hazes? En nog volle meer met B.E. Baartmans in de studio. De singer-songwriter van Grand Peoples. Graag Alex. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum.
Het Provinciaal Landschap werkt dagelijks hard om de natuur nog mooier te maken. Daar profiteren niet alleen de planten en dieren van, maar wij ook. Kom daarom ook naar de Week van het Landschap, van 13 tot en met 28 oktober. Ruim 100 activiteiten door het hele land. Kijk op weekvanhetlandschap.nl. Natuur. Mooi dichtbij. Prominent presenteert het ultieme zitcomfort. Bij Seatfulness gaat het om zitten met aandacht. Zit met al je zintuigen. Ervaar het ultieme zitcomfort. Zitten op een stoel of bank van Prominent is zitten zoals je nog nooit gezeten hebt. Kom snel langs. Alleen in oktober €480 inruilkorting op je oude stoel of bank. Zit bewust in het moment. Prominent. Scheren is nu extra aantrekkelijk bij Trekpleister. Met de Gillette Fusion of Fusion ProGlide scheermesjes. Nu een verpakking met 8 mesjes voor maar €20. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou. Ook online. Jouw huis, jouw stijl, jouw keuze. Voor jouw laminaat. Jij shopt het met voordeel op veel soorten tot wel 20%. Quantum, daar woon je beter van. Op zoek naar een Peugeot? Dan is dit het moment. Want de voorraadmodellen van Peugeot staan klaar voor vertrek. U wilt een rode? Dat kan. U wilt een Peugeot 2008 SUV met cruise control en parkeerhulp? Dat kan ook. U wilt uw huidige auto inruilen? Dat kan zeker. Want u krijgt tot wel €3.250 extra voordeel. U heeft nog tot 31 oktober. Dus wacht niet te lang en ga snel naar de Peugeot-dealer. Van deze actie Geo van Sels naar de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar luid die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar Sarah en Regina intussen uit Barcelona in de studio te loren kan binnen. Zullen we straks bij praten. Die gaan een hele reis achter de rug. Parijs optredens, Barcelona optredens, een bijzonder verhaal. Bijzonder verhaal heb ik mij door de Bleker, want morgen is het Safir. En als de herhalingsjost, dat weer dus juster. Want snijden morgen wordt dit programma ook nog herhalen op televisie. Het eerbetoon om uw eigen doeren, want Safir het toch wel een beetje. Maar het wie helemaal uw doeren, van de man die naast me zit, Bruno Rummeler. En ja, hoe steert er voor op dit tijd? Want wat een organisatie liep het mij. Nou nog geen 24 uur lieden dacht ik nog dat het niks wordt zo. En vannacht heb ik weer heel zo dingen van de jong, of juist de jong bedoel ik, sorry. Nou, en van Snijn, dus jij juist de jong. Maar het leek het goed te komen. We hebben haast 60 muzikanten. Ja, gigantische groep hè? Ja, het is echt super. Rolling Home en al je bekenden uit Friesland. Maar ik, vooral techniek te gek. We hebben een trailerpodium van 10 bij 6 meter, maar 6 meter heen ontdekt. We staan on de haven kom in Warkum, wat iets heel speciaals is. Als het goed is, zit het waar ik nog mooi. Dus de hele tijd zit ik minder hoe dingen in. Het enige wat ik nog goed in zit, dat is mijn eigen tekst en mijn eigen gitaarwerk. En dat doet er dan bij, hè? Ja, want ik speel die 6 van de Zandvoort nummers. En ja, maar super. Ja. 22 nummers in totaal? We doen het goed is 22 nummers. En het lijkt het al je goed te gaan. En op zijn doel is het 100% perfect. Ja, nou, dat kan eigenlijk al net misgaan. Want het idee erachter natuurlijk is om door het terug te eerbetoon aan die krijgt meer dan 70 mensen daar op het podium. Dus man, hoe let en dat soort verhalen krijg je maar nog van Bruno. We willen nog even verder over praten. Maar eerst een clip van Lost Frequencies. I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are
you play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Lost Frequencies. Ik ga even... ik krijg een toemen van Martijn. Martijn Engelbroekhoff is een van de techneuten hier. Martijn, kunnen we bijna spelen of niet? Nou, wat ons betreft wel. Wat jullie betreft ook. De drummer is nog even bezig. Maar Dus doe even een soundcheck. Doe ik even een interview ondertussen. Goed idee. Ja, Jim, ga maar even soundchecken, jongens. Sarah, kom er even bij. Ja, we doen het even spontaan. Zo werkt het hier. Ja, we zijn er. Regina, kom er even bij. Ja. Regina, kom je al bijlen, maar doet er altijd wat langer over. Ben ik achterna zo'n hele trip. Ja, oké. Hoi. Hoi. Even het verhaal. Regina en Sarah binnen eigenlijk een behoorlijke tijd onderwijs west naar Parijs. Ze spelen daarna terug naar Barcelona. Het verhaal wie, en dat had ik in een heel soort vlogs proberen te vertellen, dat Regina haar zoon hier verliend verstoord is bij een ongeluk in Barcelona. Hij wie muzikant. Ja, en dit wie een beetje, ja, hoe mag het zitten? Nou, terugkijken en vooruitkijken. Ja, misschien denk je van, nou ja, wat doet ze raar? Maar ze is helemaal getransformeerd, hè. Dus ja, we zijn er zover gekomen. We gaan theater in. Ja, en het was een trip naar Barcelona. Wil je even zeggen wat voor trip het was? Ja, het was rouwtoerisme. Ja, het klinkt wat raar, maar het is niet anders. Dus... Rouwtoerisme in zijn puurste vorm was het. Ja. En we hebben muziek gemaakt. In Parijs. Bij Edith Piaf hebben we geprobeerd. Maar ze applaudisseerden niet meer. Dat was een beetje jammer, was het. Maar we hebben wel nu 30 uur gereden. Ja, ik stink wel. In die oude Renault. Die prachtige kleur. Peugeot. Is een Peugeot. Ik weet het ook allemaal niet. Maar... Jezus, wat een licht ineens zo naar binnen, zeg. Ongelooflijk. Nou, maar we zijn er weer, dus we zijn getransformeerd, heb ik gezegd. Van rouw naar kracht, hè. Ja, we hebben het losgelaten en een nieuw begin, een nieuwe start, een nieuwe dag. Dus, en dat is dan in het theater, hè? In het theater, met muziek en liedjes. Ja, en met sotensuit. En de BH's gewoon in de willen gehangen. In Barcelona? In Barcelona. Ja, en de aap heb ik ook in de boom gegooid, hè, die op mijn schouders zat. Ja, de aap in de boom. Ja. Nou ja, dat is het eigenlijk wel, Willem. Dus we zijn moe, we willen graag slapen. En, ja, we zijn ook moe. We gaan even een weekje bijmaffen op de boef. Lekker koesen. Ja, weet iedereen dat we er zijn. Dat is het eigenlijk. Ja, en als je mijn auto dan nog wil zien, misschien komt hij ooit bij het Dragster Museum. Maar hij heeft ook bij het Hilton gestaan. Hij komt op het podium. podium. Hij heeft bij het Hilton gestaan in Hij Parijs. bij het Hilton, maar het komt gewoon op het podium, hoor. Wat bloed volgend, dankjewel. Ciao. Dat was hem, Willem. Dankjewel. Mooi dan we thuis binnen. Goed zo. Ik ga naar Frank Torres. Hi, hoe is het met jou? Hola, bien. Heel goed. Is de soundcheck gelukt? Ja, heel goed. Ja, dit is soms even een improvisatieshow. Zo werkt het ook met de techniek. Hey, jij hebt een bijzonder verhaal. Ik heb een bijzonder verhaal. Waar begon het? 22 jaar geleden in Nicaragua. Nicaragua, daar kom ik vandaan. Ben je daar geboren en getogen? Ik ben helemaal Latino. 10 jaar geleden naar Groningen geëmigreerd. Ja. En nu ben ik hier. Met je ouders? Nee, voor de liefde eigenlijk. Voor de liefde? Ja, maar die bestaat niet meer. Oh. Ja, ze leeft toch wel, hoop ik? Ja, zeker. Ja. Liefde heb ik altijd. Okay, maar maar je komt regelmatig nog wel terug, toch? In je geboorteland? Ja, 1 keer, 2 keer in het jaar. Ja, als er veel optreden komen, dan mag ik wel naar mijn huis. Maar je hebt toch grote shows gedaan?
Ja, in Nicaragua, hier in Nederland, toen ik hier kwam voor het eerst. Ja, heel veel. En van genoten. Nooit in een tv-programma geweest. Ja, dat vind ik eigenlijk heel gek. Ja. Dit is mijn eerste. Want Nicaragua heb je regelmatig, ik geloof zelfs met misverkiezingen nog op tv gespeeld. Klopt. Miss Nicaragua 2007. Groot feest en allemaal tv-programma's, maar hier... Nee, maar dat zegt ook al iets over jou, de lengte van jouw carrière. Je bent dus al behoorlijk lang bezig met muziek. Ja, dat is wel. Ik ben ook taaldocent. Dus ja, dat is mijn normale baan. Maar mijn oproep is zeg maar muziek maken. En dat is de grote passie. Ja, zeker. Ik durf je bijna niet te vragen, maar ken je iedereen bij de voornaam? Ja, we hebben Junior, onze drummer. Stel even de band voor dus. Ja, Junior Marti, uit Curaçao. Heel goede drummer. Rob Swaving van een band Los Bomberos, ook een zanger, gitarist. Rosan. Ja, die kennen we inmiddels. Ja, zeker, sorry. Ik ben een beetje nog... Ja, nee, maar dan... Rosan, onze bassist, die is zeg maar die alles hier dirigeert, zeg maar, qua logistisch en zo. Ze is gewoon de baas dus. Ja, zij is de baas, zeker. Sira, ik weet niet of het zijn naam goed is, maar hij is ook... we zijn net begonnen, zeg maar, met deze formatie. Ja. En we hebben hier Paul, als het denk ja. Ja, nee, maar ik weet dat je net begonnen bent met deze. En dan, je moet het mij niet vragen hoor, 10 namen achter elkaar. Ja, ik vind het ook knap gaan. Hesse, trombonist, ja, heel veel power. Hè. Boshaar. Ja, ook. Jij kan het zijn Latino-kant wel zien. Ja. En dan hebben wij, wacht even, ja, jeetje. Daniele en Dennis. Ja. En dat is het. Ik had 2 namen voor elkaar. Nee, hoef je niet te verontschuldigen, want je bent compleet een nieuwe band. Sta je hier, dus mag ik hier niet. Mijn laatste coro amigo mio. Ja. Dat is Giovanni. Giovanni. Ja. En jij bent Frank Torres. Ik ben Frank Torres. We praten straks nog even over jouw 2 werelden. Qua cultuur, qua muziek, qua passie natuurlijk waar je in leeft. Ik ben blij dat je hier in het noorden woont, want dan kan ik je uitnodigen. Wat wordt het eerste nummer? Dat wordt Mokuana, gaat over een legende. Net als Pocahontas, Spanje, Nicaragua. En liefde van de jaren van de Spanjaarden, zeg maar. En dit heb ik een liedje voor over gemaakt. En dat gaat in Spaans. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. We krijgen het live te horen in Noorderwiel Live! Frank Torres! Tiene novio, será que tiene amor, porque camina tan bella y sensual. Será que tiene aurora, será que sale al sol. Cuando ella duerme, nadie le puede molestar. ¿Será que le engañaron? ¿Será que se entregó? Sigue buscando el corazón donde no está. ¿Será que sigue amando? ¿Será que no murió? Porque en las noches va buscando un nuevo amor. Eres leyenda de mi amor y mi nación. Cuando te me aparezcas, no te dejaré jamás. Seguiré recordando lo que te hizo aquel. No volverá jamás, tú lo vas a sueño te digo que tienes un amigo que quiere conquistar tu corazón. No te contar tu historia, no es de volverme rico, solo te canto mi canción. Óyeme,
ja. Dit is weer muziek om te draaien, dames en heren. Frank Torres is je band. Thank you. See you later. Hartstikke mooi, man. Hij komt dus van Nicaragua. Er staat een man naast me, komt uit Amerika. Tallahassee. Perfect. That's perfect. Grand Peoples, welcome to the show. Thank you so much. And you just told me in a couple of seconds ago, you lived in Nicaragua? I lived in Nicaragua for 11 years. Serious? Yeah, lived on the Costa Atlantica, a little island called Little Corn Island. But you left there? I did leave there. I left there in 2006 and came back and started a music career at age 50 is when I got going. And now you released your 10th album? I think it's between 10 and 12. Something like that? Yeah, something like that, yeah. You're not for sure? Well, some of them I'm not that proud of, I would say. Okay, we're not going to talk about the wrong albums. You always play solo or with bands, but I read some reviews that you play with a lot of other musicians. Yeah, I mean, as I tour, I pick up different people around the country who I've played with in different places. I don't have a set band, but I enjoy playing with one or two people as accompanying me. But I'll be in this tour while I'm in Holland. I'll be just playing by myself. And that's very nice. You got a beautiful voice. Mooi nummers. You're going to play 2 songs, and after that we're gonna do a poem with you. I'm gonna read a poem from the poetry book. So yeah, so we'll start out with We start out with the songs. Which one are you gonna play? I'm gonna start out with the first song I wrote after I moved back from Nicaragua, and it's a song. It's a talking song called Grant's Talking Blues. And after living on this little island called Little Corn Island, Pinolero. Yeah. After living on this little island for 11 years in the middle of nowhere and coming back to the United States, this song was my reaction to what I found when I got home. Grand Peoples. Grant's Talking Blues. Well, I'm the kind of fella that doesn't talk much. I usually stay in my seat and keep my mouth shut. But the last couple years, I started getting depressed. The popular culture had me all upset. For a while there, I thought I was going to fold. I was losing my grip and losing control. So I set upon a self-therapeutic move. And I picked up this guitar and I wrote Grant's Talking Blues. And there were narcissists on the left and fundamentalists on the right. And madmen in the middle, not a savior in sight. I was overwhelmed by the lies, the danger and doom. Your king had no clothes and there was an elephant in the room. I seen coddled kids indulged in obese, relating to the world through computer screens, oblivious to the demise of our fragile planet and how the economy was killing it and they were just trying to expand it. I seen the love of money had a nominal effect upon who your kids were and how they would act. No. And there was hip-hop and NASCAR and American Idol and iPods and porn stars and virtual battles. Immediate gratification hummed a collective groan, promenading through shopping malls while there was a war going on. You'd been duped and screwed by unscrupulous minions who gave away the store and stole the elections. And they started that war under false pretenses, then abandoned justice and our poor soldiers in the trenches. So I started searching for answers like a starving dog. I was digging through this culture in search of a bone, something to hold on to, something I could believe in, something to make sense of all the madness I was seeing. Yeah, but all that was there was sentimentality and patriotic blindness and religious banality. And flag-waving fools that pawned the future. Now they were losing their grip, but still digging in deeper. Yeah, the American experiment, it was on the rocks, all high on its fumes and deeply in hock, stumbling forward through expanding bandwidth while leaving a hideous stain on our national canvas. You see, this is just a mall-building culture, and it was in denial. Global warming kicked up, you just turned the dial. Bought bigger SUVs, burned coal, fertilized your lawns. Integrity's like virtue, man. You can't just turn it off and on. Anyhow, it was too late, and I despaired and turned inward, which for me, pathologically, is a dangerous venture. But I was lost and unbalanced. Things were terribly wrong.
Thank God I found an antidote by writing these songs. And so that's what I do these days, try to keep my sanity. I know this whole touring folk singer thing kind of comes across like vanity. But after 50 years of living, I finally see how things work. You live life forward, but then you have to figure it out in reverse. And so America's a broken dream and civilization's a bust. But I've learned to manage my disappointment and mistrust. And that's the point of this song, that's the gist of all my tunes. And that's why this one got called Grant's Talking Blues. La da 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 da, la da da da, la da. Grant's People. Straks doet er nog een song. Later on another song, but we first had a break. So we were gonna return to you. Prachtige mooie vestjes hier in de studio. Straks ik B.J. Baartmans in de studio. Daar ben ik zelf heel erg blij mee. Great fan van de man. Maar eerst het nice. Wat is jouw slaap-DNA? Doe de Ergo Sleep slaaptest in onze Morgana winkels en ontdek welk bed bij jou past. Nu extra voordelig slapen tijdens onze Morgana slaaptestweken. Morgana. Goed en gezond slapen. Daar zit ze dan, je charmante buurvrouw, op je blinkende designtoilet. Toch een beetje jammer van haar poeplucht. Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit de toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefnietestinken.nl. Wat als een oogaandoening tussen u en waar u van houdt komt te staan? Zoals autorijden. Tijdens ons nieuwe preventief ooggezondheidsonderzoek testen onze optometristen de gezondheid van uw ogen en kunnen zo tekenen van medische aandoeningen detecteren. Zo kan een groot gedeelte van al het zichtverlies worden voorkomen. En dat voor maar €29. Kom nu naar Specsavers. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefnietestinken.nl. Het zijn weer kortingsdagen bij Kras. Kortingsdagen? Ja, bij Kras. Dus mis het niet. Boek nu een heerlijke reis en profiteer van korting tot wel €300 per persoon. Ontdek nu ons aanbod op kras.nl. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. Superkeukens vindt u bij Home Center in Wolvega, bij Kapega Wonen in Buitenpost en in Leeuwarden. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. It's a huge honor. Dank je. Voordat ik het vergeet, mail me even vanwege de reiskosten. Oh ja. Ja? Het is Jelwe Trein. Dit is het Frieske Nijs. Het is een mokerslag voor het nieuwe Cambuurstadion bij het WTC in Ljout. Belangrijke hier de ROC Friese Poort loopt hem waarom uit het plan, omdat de gemeente Ljout afspraak moet het betalen van tijdelijke huisvesting voor de squallen net nakomen voor. Dit is verslagjouwer Andor Faber. Die afspraken die gaan over tijdelijke huisvesting voor de Friese Poort. Die afspraken zou de gemeente net nijkaam wezen. En daardoor zei de Friese Poort in die verklaring dat vertrouwen is nu dusdanig beschadigd dat er geen basis meer is voor verdere samenwerking. En zij is het wel duidelijk dat de Friese Poort met de beschuldiging in de vinger richting het college van Ljout wiest. De gemeente Ljout en Cambuur hebben van de middag voortdurend een spoedoerlis belang en hebben nog net reageerd. Van letter van de middag is een parseconferentie aankondigen. Zijn vervelende gedrag gaat de 34-jarige Ljout er een boete van €400 opsmieten. De man wie van hem onbetijd vervelend in het uitgaanscentrum van Ljout doet de politie hem derop aanspruts, misledigen hij haar. De man woerde net maar ophouden wanneer het er onhoudend waard. Via snelrecht kreeg de man een boete van €400 op lijn. Hij mocht daarna weer naar huis. LTO Noord had zijn moezenmeldpunt weer hier besteld.
Door de grote droogte van Aron de Simmer ben er weer een heel soort moezen in het loon. Boeren ben benauwd voor een nieuwe moezenpleeg. In 2015 hingen een heel soort boeren daar last van. De eerste boeren nemen daarom al maatregels. Zei ik Mierdema van Sjerregaast. Hij is dwande om zijn loon al onder water te zetten. Peter Sterkenburg van LTO Noord vindt dat wel verstandig. Ja, ik denk dat dat heel verstandig is. Boer Mierdema die speelt er heel betiert op in. En ik denk dat dat heel duidelijk is. Een recommendatie naar de boeren. Daar wijst dat niet bij. Dus daar vind ik dat het meldpunt nog hier en wat krijgen we in beeld. En maak je de boeren attent op dat het wel risicovol is dus eerst. De Skasterie en Breg in de A6 tussen de Jouw en de Lemmer gaat van Joert al behind hiepen voor de skip 40. De Bregen gaat moes en middags inkriepen. 2 weken lang wie er een storing in de sensoren van de Bregen. Het verhelpen van de storing door het langere stocht. Maar de komende jestvakantie verwacht het Rijkswaterstaat, maar vanwege het mooie weer, dat er meer skipveert verkeer wijzen zal. Om die boten toch de mogelijkheid aan om de Bregen te passeren, gaat deze 2 keer daar hiepen. Daarbij zijn daar wel inspecteurs en een steuringsmonteur aanwezig. Die zullen een extra controle uitvoeren om te zien of de Bregen wel goed dicht is. De maatregel is rond 1 november. Na die datum wordt de Bregen net meer bezinnen. En dan is het tijd voor het weer. Van de middag hebben we zinnen, maar ook bewolking. De wind is zwak en komt uit het noordoosten en de temperatuur loopt om de 14 graden heen. Vannacht wordt het helder en het kwik zakt naar een graad of 5. En met name in het eerste is dan kans op frost ondergrond. Morgen is er eerst kans op mist, later komt de zinnen erbij. Alleen nog in het noorden kan de bewolking nog lang hingen blijven. Het blijft maar wel droog en de wind is zwak onmatig, komt uit het zuidwesten. Het wordt morgen ongeveer 15 graden. Snijn ek een droge dag, wat meer zinnen als morgen en 16 graden. Dat is het nieuws van nu. Meer vindt op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. En dadelijk hier op deze stuurder het vervolg van Noorderwind. Zorg dat internetcriminelen niet bij je foto's, appjes, mails, werkdocumenten en andere persoonlijke bestanden kunnen. Installeer altijd direct alle software en app-updates op je computer, tablet en smartphone. Die bevatten vaak beveiligingsupdates waardoor je bestanden beter beschermd blijven tegen internetcriminaliteit. Kijk voor meer informatie en tips op makkensenietemakkelijk.nl. Ik blijf het toch zeggen hoor. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Als ik later dood ben, ga ik kinderen inenten. Als ik dood ben, ga ik kinderen leren lezen en schrijven. Ook als ik er niet meer ben, blijf ik me ervoor inzetten dat geen kind ooit meer met honger naar bed hoeft. Ook met een klein bedrag kunt u heel veel kinderen blij maken. Zet UNICEF in uw testament. Kijk op unicef.nl/nalaten. In Japan vertellen ze het al eeuwenlang. Volg je buikgevoel. Geniet elke dag van Yakult. Met unieke melkzuurbacteriën die levend de darmen bereiken. Yakult. Elke dag goed. 90 jaar geleden wist Pake Rolf van Avekbedden het al. Met koude voeten val je niet in slaap. Daarom hebben wij een heerlijk comfortabele voetverwarming ontwikkeld. En deze unieke voetverwarming ontvangt u nu gratis bij een Avek Boxspring. Kijk voor de dichtstbijzijnde dealer op avekbedden.nl. Sliep jou ook het liefst in jouw eigen Avekbed op maat? Sjoch dan bij Kapinga Woning in Boetenpost, Homecenter in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Omroep Friesland. Noorderwind live bij Willem de Vries. En wij gaan terug met Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar hebben we dus krijgt het eerste nummer alweer van Grant Peoples. Hij is on tour in Holland, speelt het vaak voor mijn mensen. You write a lot of own songs, but sometimes you do covers. I read something about Steve Earle. Yeah, I do a Steve Earle song. I do a Bob Dylan song, but most of what I do is songs I wrote myself. And do you write them by yourself? Yeah, I always write by myself because I've tried writing with other people and nobody likes to write with me. So, yeah. You're too creative. No, I just like to have my own way, I'm afraid. So I think that's how that goes. Are you always on tour? Yeah, I play about 100 to 110 dates a year throughout the United States. This is my first time
coming to Europe or Okay. to so this is today is the first time I've ever sang in Europe. You're serious? This is it. Yes. This is it. This is yes. This is my breaking out here. Oh my God! Yeah. So well, I hope you like it. So far so good. Yeah, your first impression, you know how important it is. But Well, I've never really I've played in a lot. this is a very strange show, I can tell you. Well, it's a really nice it's a very nice facility you have here too, and a really fine band that's playing over there. It's very nice, and good to have you on the show because you have a nice voice and you write nice songs, but also poems. Yeah, I've just came out with a book of poetry this year. First one? It's no, it's my first one that I actually had a publisher. I've published a few of them myself, but after what happened in the United States in November of 2016, I started writing a lot of poetry. It happened faster for me than songs, so I could get what I was thinking out faster, and so I did a lot of poems. And there's a lot of going on. Yeah, there is. Do you have one? I have one. I'm just gonna read a poem. I'm gonna go straight from the poem into a song. All right. Thank you so much. This is I'm gonna do this poem. It's called this is called God Speaks to the American People About the Man They Elected President. Remember, there is a little bit of him in every one of you. Indeed, I begat him from your whores of industry and commerce, where he was conceived in a womb of affluence and grew in an amniotic sac of indifference to those less fortunate than he. Presently, he has evolved into everything I could have ever imagined, here, now, among you, manifest in fattened flesh and hair product. In the beginning, I envisioned him the great metaphor of the human species, a burnt orange emblem mounted on its hood of destruction, and a patron saint for all your tribal afflictions, like the compulsive need of enemies and their scalps, your brooding self-worship, your incestuous cultural intrigue, and the paradox of you being able to create a brilliant symbol, but then being unable to distinguish it from what it symbolizes. In the print shop, your man sets the type for the counterfeiters of history, and on the battlefield, he is the absent platoon leader of the jingoist and knee-jerkers, the sock counters, the masked torturers who wield your flag. Obsessive, neurotic, fixated, compulsive, irrational, myopic, and sociopathic. I bred him for his bulk, for his squint, his contorted lip, and his deformed little hands, and also for his taste, which is found right there in his profane mouth. Embrace him as the Christ that you so covet. He is yours to be your Redeemer as you see fit. I made him in your own image, not mine. Well, this could be a long night. It might be a while before we see the light of day again. Tell me now, are you down? Are you down to do this thing? How deep is your faith? How strong's your belief? 'Cause it could be a long night. I mean, this could really knock some time off your clock. You know what I'm saying? I'm not playing. I like a melting candle of pain. We're gonna need to burn away every little thing that no longer matters, 'cause it could be a long night. I'm talking about your dignity. I'm talking about your safety. Well, these are illusions, as you will see, long before you ever see the light. Everything you ever cared about, everything you thought you never doubt, all of this will be driven out, and it could be a long night. It's a leviathan of authoritarianism that we now face, my friends. There will be clouds of foreign entanglements and reams of alternative facts. Executive orders will be issued to round up the opposition.
Military parades will rumble through the streets of our nation's capital, and babies will be ripped from the arms of their mothers along our borders. And going up against this is going to take some real physical and spiritual courage. So get ready. It could be a long night. I'm talking about your dignity. I'm talking about your safety. Well, these are illusions, as you will see, long before we ever see the light. Everything you ever cared about, everything you thought you never doubt, all of this will be driven out. And it could be a long night. Yes, it could be a long night. Yes, a mighty long night. You better hold on tight. It could be a long night. Grant Peoples Jung speelt hij in Café de Amer. That's close. Tonight, yeah. Yes. En tomorrow on Rambling Roots, fantastisch festival, zal hij spelen. Hij schreeuwt poems, dus gedichten. Hij is prachtige muziek. Hij heeft meer dan 10 albums maken. It was an honor to have you on the show. It was a pleasure. Thank you so much for having me. Please visit us again. I intend to. Thank you. Grant Peoples, ladies and gentlemen. Geweldig, ja. Ik geef naar Frank. Frank, heb je nog een nummer? Ja, we hebben... Straks nog veel meer. Ja, zeker. Ik ga een nummer hier zingen. Ja? Die in het... ik ga mijn Fries proberen. Ik ga het hier... Willem, Ja? ik wil mijn gitaar op dein lichaam verven. Om dit lied voor die te spelen. Goed zo. En mijn stem dein eren strelen. En uit mijn hart gevoelens delen. Zo heet de nummer Wat jij liefde noemt. Live in Noorderwien! Je moet mijn gitaar op je lichaam schilderen, om dit lied voor jou te kunnen spelen. En met mijn stem jou horen strelen. En uit mijn hart gevoelens delen. En zeggen dat ik jou niet kan vergeten. Hoeveel ik van je hield, liet ik jou gaan. Jij hebt me leren vergeven. Al mijn liefde met je meegenomen. Maar nu ben ik zo leeg en blijf ik aan jou denken. Aan ons maar denken. Ik wil alle wolken aan de kant zetten, zodat de zon weer kan verschijnen. Ik wil de tijd terugdraaien, zodat wij verder kunnen praten. En vragen of wij samen kunnen leven. En als ze niet kan, elkaar de ruimte geven. Come on! Jij hebt me leren vergeven. Al mijn liefde met je meegenomen. Maar nu ben ik zo leeg en blijf ik aan jou denken. Aan ons maar denken. Oh, laat van je houden. Breng niet weg van de liefde die je krijgt. Wees niet bang om te kunnen voelen. Besterkt jouw gebroken hart. Ik weet dat jij het eng vindt, dat je stilte
stilte houdt. Om wat jij aan liefde doet. Maar doe ben ik zo leeg en blijf ik aan jou denken. Aan ons denken. Ik weet dat jij het eng vindt. Dat je een stilte houdt. Om wat jij liefde noemt. Wauw. Frank Torres is een hele band. Straks meer live hier in de studio van deze man. Die de geweldige band mij zich naam had. Straks heb ik fantastische muziek van B.J. Baartmans. Die ik even soundchecken. Kunnen wij mooi praten over het eerbetoon van door de Bleker Moon in Warkum tijdens de visserijdagen. Het is wel leuk wat het al je losbrengt, Bruno. Want wij hier in de Vrienden Weekend natuurlijk. Wie het weinig om denk voor nou weg. En er ben meestal, in dit geval Bouke Bos, die mailt me die hier een brief ooit van Doeren kreeg. En hij zei ja, sinds die tijd is het een beetje min Doeren worden. Aha, wat mooi. Ja, maar is dat in ervaring dat er een heel groot verhaal nou loskomt? Inderdaad. Ik kreeg dan hier weer iets dienen met Doeren. En dan wie erin die zei, ik heb nog een gedicht, of ik heb nog wat skreun, of ik heb nog iets krijgen. En zo nou en dan, uit onverwachte hoeken, op onverwachte moment, dan komt er iets boven. Dat is wel heel, heel mooi. Ja. Ik ben die zelf natuurlijk. Ja, hoe maak ik dat eens even sissen? Ik ben nou vooral de hele tijd waan geweest. Eigenlijk een heel jaar lang om die orde te organiseren. En daar ben ik super dankbaar voor. Maar we merken ik wel van... Ten eerste is het best wel zwaar. Ja. Het is heftig hè, alles te organiseren. Ja, maar het is om een reden die eigenlijk nog wel heftig is. En dan heb je te krijgen met familie en die dan toch wel denkt, misschien, en met alle respect, ik van je naast ik word even clear. En dat wil ik respecteren. Kijk me, ik wil me voorstellen. Ja, dus ik denk dat het gewoon net mooier kind dan dat we misschien al dit zou doen. Ja. En dat we dan gewoon, ja, hoe mag ik dat zeggen? Dat er op die manier een gevoel is dat het lullig om te zeggen, maar mooi afsluiten wordt. Ja. Van mij in ieder geval wel. Nou ja, op een gegeven moment je ergens zonder je te vierten en zonder het helemaal te stoppen, maar je wil ergens een punt achter zetten. Ja, precies. Dat is het denk ik. En dat is net mooier dan als je eigen muziek, denk ik. Ja. En toch bewijst ik mooi weer, al die muzikanten, die komen, het leeft. Vrienden weekend merkt het al hier in de studio. Die mensen halen je, als het door de hart begint de eigen te glimpen. Ja, dan iedereen denkt, wat heb ik weer beleefd. En maar doen we het altijd feest. En ik gewoon, hoe maak ik het zeggen, altijd wat te beleven. En die verhalen. En ik hoop je dat die ik nog een beetje komen. Dus morgen bijvoorbeeld hier en daar tussen de nummers terug, zal ik een paar anekdotes wijzen van of hoe doen we het. Je hebt erbij, hè? Ja, je hebt erbij, ja. En dan even bijkomen, die heb ziek, Helly. Best, want ik weet dat ik dwaande is mij digitaliseren van zijn muziek bijvoorbeeld. Bestaan met dwaande of is dat aan clear? Ik heb nou 4 albums dien. Nou, dus dat is dan, behalve zijn EP, die hij maar de Outsiders die heb ik nog net. En nou is het heel mooi, Assie Aukes, die het 2 oude platen digitaliseerd. Nou, dan wie ik met dwanen van hoe moet ik dat met dwan. En die platen, die ben moeilijk zo op Spotify te krijgen. Ja. Dus die moest uitzetten. Ja, en zo dwanen kwam ik nog een paar orennummers in. Bijvoorbeeld had ik een nummertje in de politiek eigenlijk skreun, zo zocht ik het dan een beetje. En dat nummer heet Batsem erin. Maar ja, eerst denk ik van, we hesten toer. Ja. Maar als het luistert, is het toch wel interessant. Nou, dat is ik zo'n nummer. Die stiet op plaat. Hoe krijgen we die digitaal? Dus ik ben nog dwaande. En ik hoop dat ik de rest nog digitaliseren kan via en dat het dan, van zover ik weet, compleet is. Ja. Hoe laat? Waar? Plak? Het is morgen. De haven komt van Warkum. Dat is eigenlijk de haven aan de zuidkant, waar ik de skippen uitvaren van de visserij. Dus dat is bij de Culterra, dat is de gasdroegerij. Daar is de locatie. Om 8 tot 10 uur vindt het plak. We doen een lietse pauze tussen. Ze is maar eigenlijk ongeveer 2 uur muziek. Mooi praatje tussen. Dat kun je verwachten. Dankjewel. Alsjeblieft. Succes morgen. Goed. Bruno Rummel en het verhaal van Doeren Bleker. Ik ga naar Bart-Jan Baartmans. Ik ben even Sjen. Is het technisch? Ja, dat ging toen mooi. Is het voor jou, Bart-Jan? Ja.
Hoi. Ja, hoi. Ja, welkom. Ja, ik zie een vertwijfelde blik bij jou en dan weet ik meestal er is technisch iets mis. Nou, ik zie de technicus in één keer niet meer zitten. Oké, nou, die komt eraan. Kunnen wij mooi even praten. Allereerst eer dat je er bent, want ik volg je al heel lang muzikaal. En ik vind je een van de betere singer-songwriters in Nederland. Dan hou ik op met complimenten te maken. Want je hebt een enorme carrière zo langzamerhand. Was het nou 6 of 38 jaar? 38 jaar op het podium. Ja, je kunt het rekenen vanaf mijn 15e. Hoe begonnen? Op school of zo? Nee, met hem gelijk op een bandje. Eerst op een jam sessie in het plaatselijke café. En toen was ik 14 en toen zijn we in de vakantie daarna een bandje begonnen. En eigen liedjes gaan maken. En ons eerste optreden was het voorprogramma van Doe Maar op 3 oktober 1980. Wauw. Het was fantastisch. Henny Vrienden was er net bij. En ze speelden die avond 32 jaar en smoor verliefd. En 3 maanden later waren zij door het dak. En speelden we nog een keer een voorprogramma van hun. En we hadden een goede manager. Eigenlijk al meteen in die tijd en in het eerste jaar hebben we al iets van 50 keer gespeeld. En we stonden in Doornroosje in Nijmegen, de Effenaar in Eindhoven. En later kwam daar het toenmalige popclubcircuit bij. Wanneer ben je solo begonnen? Ja, hoe ben je solo gaan? Ja, pas veel later. Want ik schreef wel teksten en ik maakte ook liedjes en muziek. Maar ik durfde ze zelf niet zo goed voor het voetlicht te brengen als zanger. En ik ben eigenlijk mijn hele leven af en toe sideman en af en toe frontman geweest. Maar ik ben pas op mijn 32e... en dat is nu 20 jaar geleden, ben ik zelf gaan zingen. En ervoor gaan staan en mijn eigen liedjes gaan zingen. Prachtig. Je bent regelmatig ook wel op tour met anderen. Want je bent hier 1 keer eerder geweest. Dat was als begeleider van... Ja, Dan Tuffy en O Susanna. Dat is een jaartje geleden. En ja, dat is dus iets wat ik veel doe. En ik heb eigenlijk 3 poten waarop mijn carrière een beetje gestoeld is. Het singer-songwriter zijn, maar ook gitarist, sessiemuzikant zijn. En ik heb ik doe veel als producer. Ik neem andermans albums op. Vandaag ben je zelf hier. Nu ben ik hier... je eigen muziek. Ja, met mijn eigen liedjes. Ja. Welke ga je beginnen? Ik ga beginnen met een liedje dat heet Rondemis. B.J. Baartmans. Het was een hele tour om bij haar huis te komen. Steenworp hemelsbreed van me vandaan. Alsof ik voor de liefde moest betalen. Bij de VIP-tent aan de Ruisdaalstraat. Plassenpils en walmende kroketten. Volkszangers in tranen, bloed en zweet. Renners heel wat tandjes bij te zetten. Geen wonder dat dat groot verzet zo heet. Ik ontsnapte en verschroeide het parcours. Trotseerde de kasseien. Heb mijn ronde misgezoend daags na de tour. Daags na de tour. Van het trefpunt naar de piek, naar de douanière. Een dampend peloton raast langs me heen. Op koers gehouden door de barrière van al die wielergekken op de been. En wie er nou als eerst over de meet ging? Mollema of Geesink of Tendam. Ik denk dat ik het heb van horen zeggen. Wie er uit die splint als rapste kwam. Als rapste kwam. Ik ontsnapte en verschroeide het parcours. Trotseerde de kasseien. Heb mijn ronde misgezoend daags na de tour. Daags na de tour. Daags na de tour. De regen klettert neer op onze straatjes. Als
als de renners bij een grote valpartij. De kopmannen al urenlang gevlogen, deze ronde lang nog niet voorbij. Ik ontsnapte en verschroeide het parcours. Trotseerde de kasseien, heb mijn ronde misgezoend, daags naar de Tour. Daags naar de Tour. Daags naar de Tour. Prachtig, B.J. Baartman. Straks na het nieuws. We hadden gesproken 3 in 1 keer, maar we doen even een break ertussen. We gaan even naar het nieuws staan. Straks spelen er nog 2 nummers hier, de B.J. Baartmans. Ik Frank Torres en nog een heel soort orengasten hier in Noorderwien Live op deze Vredemiddag. Graag dadelijk. Zelf een auto leasen? Dat kan zorgeloos en voordelig bij James Autoservice. Met James Private Lease rijd je al een Peugeot 108 vanaf €194 per maand. Kijk voor deze en andere modellen op jamesprivatelease.nl. Ook daarom ga je naar James, het alternatief voor de dealer. Prijs op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Deze maand is er weer volop actie bij caravan- en camperdealers. De nieuwste modellen caravans, campers, voortenten, vouwwagens, gewoon te veel om op te noemen. Want oktobermaand is kampeermaand. Ga snel naar camtogo.nl en vind een dealer bij jou in de buurt. 25 jaar Sanidroom. En dat vieren we. Ga voor de betere badkamer inclusief vakkundige installatie naar Sanidroom en maak kans op €2500 retour op uw nieuwe badkamer. Allsafe mini-opslag geeft ruimte. Wij zijn jouw schuurtje, zolder, garage of magazijn. Perfect voor alle spullen die je voorlopig niet nodig hebt. Zoals je motor, je tuinset of je barbecue. Slim wonen doe je met Allsafe mini-opslag. De beste kwaliteit, gegarandeerd voor de laagste prijs. Kijk op allsafe.nl. Het zijn weer kortingsdagen bij Kras. Kortingsdagen? Ja, bij Kras. Dus mis het niet. Boek nu een heerlijke reis en profiteer van korting tot wel €300 per persoon. Ontdek nu ons aanbod op kras.nl. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Levi van Eck met het NOS-journaal. De Poolse regering mag leden van het Hoge Rechtshof niet langer met vervroegd pensioen sturen. Het EU-hof in Luxemburg heeft de maatregel opgeschort. Rechters van het hof die al de laan waren uitgestuurd moeten hun baan terugkrijgen. De Europese Commissie had om die opschorting van de Poolse wet gevraagd, waarmee de pensioenleeftijd wordt verlaagd. Volgens Brussel druist de wet in tegen de scheiding der machten en het principe dat rechters niet uit hun functie kunnen worden gezet. Het kabinet wil meer duidelijkheid van de Europese Commissie over het niet meer verzetten van de klok. Lidstaten mogen van de Commissie zelf beslissen of ze een permanente zomer- of wintertijd willen aanhouden. Maar het kabinet wil bijvoorbeeld weten wat de financiële gevolgen zijn bij het aanhouden van een bepaalde tijd. Verder benadrukt vicepremier De Jonge dat er afstemming moet komen met andere lidstaten, vooral met de Benelux en Duitsland. Hij denkt dat er meer tijd nodig is om hier voor april een beslissing over te nemen. Rusland, Duitsland, Frankrijk en Turkije praten volgende week zaterdag in Istanbul over een vreedzame oplossing van de situatie in Idlib. Deze Syrische provincie is het laatste bolwerk van verzet tegen president Assad. Er wonen zo'n 3 miljoen mensen, bijna de helft van hen is vluchteling. Als het leger van Assad Idlib binnenvalt, loopt dat waarschijnlijk uit op een bloedbad en een vluchtelingenstroom richting Turkije. Het Openbaar Ministerie eist 3 tot 12 jaar tegen 5 mannen die bekend staan als de Audi-bende. De groep uit Utrecht wordt verdacht van het plegen van plofkraken in Duitsland. Het OM zegt dat er veel bewijsmateriaal is. Uit de telefoons van de verdachten valt op te merken waar ze waren voor, tijdens en na de plofkraken.
Ook is er DNA van hen gevonden in de auto's, op kleding, wapens en gereedschap die bij de plofkraken in Duitsland zijn gebruikt. Het weer dan nog droog en vrij zonnig bij 14 tot 17 graden. Vannacht koelt het fors af, lokaal is er kans op lichte vorst. Morgen begint de dag koud, later geregeld zon bij een graad of 16. Dit was het NOS Journaal. Ja, nog 1 uur te keer met Noorderwind Live. Die zit lekker grootvol met live muzikanten. B.J. Baartman zal nog optreden, Frank Torres. Dit alles en nog veel meer graag gewoon dadelijks. Nog een paar dagen. Bra Party bij Hunkemuller. Krijg nu de 3e BH gratis of de 2e voor de halve prijs. Ook op hunkemuller.nl. Daar zit hij dan, je droomman. Op je glimmende designtoilet. Waar hij nu kennis maakt met jou. Poeplucht. Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit de toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefnietestinken.nl. Wat als een oogaandoening tussen u en waar u van houdt komt te staan? Zoals autorijden. Tijdens ons nieuwe preventief ooggezondheidsonderzoek testen onze optometristen de gezondheid van uw ogen en kunnen zo tekenen van medische aandoeningen detecteren. Zo kan een groot gedeelte van al het zichtverlies worden voorkomen. En dat voor maar €29. Kom nu naar Specsavers. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefnietestinken.nl. Jouw huis, jouw stijl, jouw keuze. Voor jouw laminaat. Jij shopt het met voordeel op veel soorten tot wel 20%. Quantum, daar woon je beter van. Opel heeft nu Bepaal het zelf lease. Dat is private leasen en heel veel zelf bepalen. Of je je huidige auto inruilt voor cash of niet, bepaal je zelf. Of je tijdens de looptijd je kilometers naar boven of beneden bijstelt, bepaal je zelf. Of alleen jij erin gaat rijden of ook de buren, bepaal je zelf. Sluit je het contract online af of liever bij de Opel-dealer. Ook dat bepaal je zelf. Sterk staaltje Opel. Profiteer deze maand van een korting tot €1200 op je totale leasebedrag. Bekijk de actie op opel.nl. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Ja, leuk dat je erbij bent. Ik het laatste horen dus van Noorderwind Live. Met een heel soort live muzikanten hier in de studio. En we bouwen een beetje op. En we beginnen weer even met het solo-optreden van B.J. Baartman. Ze had een prachtige plaat. Het is een beetje toch wel een oersjoch van zijn hele oeuvre. Ooit Engels begonnen. En toen de overstap eigenlijk gemaakt naar het Nederlands. Nou, maar dat eerste bandje waar ik mee speelde, dat heette de Square Objects. Dat was geen slimme naam, maar we speelden een soort new wave. Maar we zongen in het Nederlands. En daarna heb ik in de jaren 90 een soort revival van die band gehad. Heette Bengels. Was ook een Nederlandstalige band, maar daar zong ik niet in. En toen dat stopte, moest ik voor mezelf even iets heel... Ik denk mezelf toch opnieuw uitvinden als liedjes maken. En toen begon ik zelf te zingen. En toen ben ik in het Engels platen gaan maken. Dat heb ik inderdaad een jaar of 5 gedaan. En op een gegeven moment op tour in Engeland met een Canadese zangeres waar ik het voorprogramma deed, kreeg ik zoveel leuke respons op mijn teksten. Hele directe respons. Dat ik daarna dacht van ja, ik ben eigenlijk bezopen. Als ik het in het Nederlands kan, in Nederland, dan moet ik dat gewoon doen. En voor mij is dat, ik maak ook nog steeds wel Engelse liedjes. En ik kan af en toe reizen als begeleider of soms met toertjes. En dan is het hartstikke leuk om in Engeland of in Amerika, waar ik ook ben. Kun je een beetje switchen natuurlijk. Om een lied te spelen, ja. En soms vragen ze, en ik heb het ook wel eens in een radio-uitzending in Amerika geprobeerd binnen 1 nummer te doen. En dat werd een fiasco. Viel het op dus? Ja, nee, dat ging niet. Het is wel, de teksten en de verhalen zijn van mij. En ik voel me niet gerend in het Engels. Maar ik kan, in Nederlands win je in Nederland natuurlijk wel iets hoor. De directheid van het communiceren. Eigenlijk zou ik hier in het Fries moeten zingen. We gaan het je leren, goed. South meets Noord, zoiets beetje. Ja, goed, daar komen we nog op rond. Ja. We gaan 2 liedjes achter elkaar van je horen. Welke ga je doen? Ja, dit is de eerste is een oud liedje wat ik geschreven heb in het Engels als Lonely. Later vertaald heb naar Eenzaam. En omdat we 2 weken geleden de week van de eenzaamheid was. En voor een hart onder de riem van de mensen. Daarna doe ik een hertaling van een ook Engels liedje. Nobody Knows You When You're Down and Out. Heet in mijn versie Niemand Kent Je.
van verzamelaar van het nieuwe album. Kijk, en dat maar weer nemen, want dat album is uit met al die prachtige versjes. Maar dat liet hij nou zelf jaren, B.J. Baartmans. Eenzaam als een veelzeggend zwijgen. Eenzaam als een blik die je ontwijkt. Eenzaam als geruisloos verdwijnen. Eenzaam als een publiek geheim. Zo eenzaam als een man die beweert dat hij niets te melden heeft. Eenzame vrouw in verwachting. Eenzaam als al weg voor het ontbijt. Een eenzame slip achtergelaten. Eenzaam en strak getrokken sprei. Zo eenzaam als de man met het geld en het groeiende schuldbesef. En als alleen nog de eenzamen weten wie jij bent, dan blijf je alleen. Alleen, oh. Eenzaam als eindeloos nachtwerk. Beschreven in spaarzame tijd. Eenzaam als je eerste leugen. Eenzaam als je enige keer. Eenzaam de almachtige vader. Heel eenzaam kijkt hij op ons neer. En als alleen nog de eenzamen weten wie jij bent, dan blijf je alleen. Alleen, oh. Eenzaam als eindeloos nachtwerk, beschreven in spaarzame tijd. Ooit had ik het leven van een miljonair. Liet mijn geld rollen op de miljonairsfair. Vergaste mijn vrienden op een liederlijk plezier met jarenoude whisky en het beste Belgisch bier. Maar ik belandde in de goot. Vrienden werden kennis en de wal die werd de sloot. Oh, als ik ooit weer eens flappen tappen kan, gaan ze mee het graf in van een stinkend rijke man. Want niemand kent je als je ten onder gaat. Met in je zakken geen gat, nog rode cent, is er echt niemand, nee, echt niemand die jou op straat herkent. Oh, als ik ooit weer het heertje ben. En al jullie schooiers hangen bij me aan de bel. Ik zeg je allemaal precies waar het op staat. Nee, niemand kent je
als je ten onder gaat. Niemand kent je als je ten onder gaat. Met in je zakken geen gat, nog rode cent. Is er echt niemand, nee echt niemand, die jou op straat herkent. Oh, als ik ooit weer het heertje ben. En al jullie schooiers hangen bij me aan de bel. Ik zeg je allemaal precies waar het op staat. Nee, niemand kent je. Niemand kent je. Nee, niemand kent je. Als je ten onder gaat. Wauw. Ja, fantastisch. Ik ben niet helemaal objectief, maar je maakt prachtige liedjes. Even toch over zo'n album, want dat lijkt mij zo verschrikkelijk moeilijk. Dan ga je zitten en dan ga je nadenken. En wat moet er dan op zo'n album als je zo lang al hebt gespeeld? Nou, weet je, meestal maak ik een album in een kortere periode. Dan schrijf je een aantal liedjes en denk je, hé, volgens mij heb ik een plaat gemaakt. Dan ga je dat opnemen met muzikanten in een studio. En deze plaat vond ik, er moet een plaat komen. Maar ik was aan het nadenken en op een gegeven moment ging ik eens graven door alle liedjes die ik nog had liggen. Ja, maar dat lijkt me zo moeilijk. Ja, dat was ook heel raar. En sommige waren af, sommige waren niet af. Sommige dacht ik, die moet ik eigenlijk opnieuw opnemen. Maar toen ik de hele, zeg maar, verzameling bij elkaar had van die liedjes, en die zijn geschreven over een periode van 6, 7 jaar... Toen dacht ik van ja, dit zegt eigenlijk, omdat het niet van een momentopname is, maar een langere periode, best veel over wie ik ben en hoe ik naar muziek luister. Het is heel divers. Het gaat door allerlei stijlen en allerlei fases, ook persoonlijk van mij heen. En daardoor werd het, vond ik, echt een verzameling. Ja, zoals het hoort. Ja, eigenlijk anders dan dat je zegt van ik ga nu de 13 beste liedjes van BE doen, want dat is heel subjectief. Ja, als ik nou fans had en hits. Nou, wel fans, maar die hits komen nog wel. Ja. Zo afspreken? Ja, dat is een goede deal. Album is uit, dames en heren. Mij zien Oersjoch en de ooralbums kijk die kon reden. Oor Spotify en oors mailen me even, dan kist de zak rijden. Het was mij een waar genoeg. Moet je nog spelen het weekend? Nee, dit weekend niet. Lekker. Een weekend ga ik even een weekje naar Engeland en dan komen er weer veel optredens. Kom je weer terug? Ik kom hier graag terug. Deal. Hoi. B.E. Baartmans. Dames en heren, applaus. Ja! Wat een muzikant, wat een stem, wat een vestjes. Prachtig. Frank, ben je ook toe aan een verzamelalbum? Ja, zeker. Altijd. Jullie gaan spelen. Welke ga je spelen? Ik ga een nummer die geschreven werd door een dichter uit Nicaragua. Okay. Die gedicht is 100 jaar oud. Het gaat over oud worden met heel veel energie. En meestal gebeurt het andersom. Dus je gaat het wel horen. En het tweede nummer dat we gaan spelen gaat over het zomergevoel van wat in mijn hoofd en in mijn life, zeg maar, meemaak. Ik wil het horen. Vanavond gaan wij in Groningen, 3 Gezusters, daar bij Jaimundo spelen. Dus als er Groningers of mensen nou... Stap in de trein, gewoon, stap in de auto. Ja, kom gewoon bij ons dansen. Zeg maar na, op naar Grange. Op naar Grange. Live in de wind, Frank Torres! La celeste historia de mi corazón. Era una dulce niña en este mundo de aflicción. Miraba como el alba pura, sonreía como una flor. Era su cabellera oscura, hecha de noche y de dolor. Yo era tímido como un niño, ella naturalmente fue para mí hecha de armiños, Herodias y Salomé. Yo era tímido como un niño, ella naturalmente fue para mí hecha de armiños, Herodias y Salomé. Juventud, divino tesoro, te vas para no volver. Cuando quiero llorar no lloro, y a veces lloro sin querer. Juventud,
tesoro, te vas para no volver. Cuando quiero llorar no lloro y a veces lloro sin querer. Pues su continua ternura, una pasión violenta unía. En un pleno de gasa pura, una vacante se envolvía. En brazos tomó mi ensueño y lo arrulló como un bebé. Le pasó triste y pequeño, falto de luz, falto de fe. Y las demás en tantos climas, en tanta tierra siempre son. Sin pretexto de mis rimas, fantasmas de mi corazón. Y las demás en tantos climas, en tanta tierra siempre son. Sin pretexto de mis rimas, fantasmas de mi corazón. En vano busqué la princesa. Cuando quiero llorar no lloro. Estaba triste de esperar, esperar. La vida es dura, amarga y pesa, mamá. Cuando quiero llorar no lloro. Ya no hay princesas que cantar y que cantar. Vas a pesar del tiempo terco. Cuando quiero llorar no lloro. Dicen de amar no tiene fin, no tiene fin. Tu divino tesoro. El cabello gris me acercó. A los rosales de tu jardín. Mega Summer. Come on, everybody, hands up. Bajo el sol, es que quiero yo tomarme una cerveza más, en la playa caminar y muchos disfrutar. Y con este Mega Summer me voy a bailar. Gafas y ron, vamos todos a la fiesta de Copa del Sol. Con Shakira y Sandra Bullock yo voy a bailar. Y con este Mega Summer yo voy a bailar. En el Mega Summer todos bailan, todos gozan. Las mujeres son hermosas, todos bailan, todos gozan. Muévete bien, vamos, mueves la cadera y también los pies. Con las manos hacia arriba, da una vuelta ya. Y con este Mega Summer vamos a bailar. En el Mega Summer todos bailan, todos gozan. Las mujeres son hermosas, todos bailan, todos gozan. Muévelo, mamita, mueve la cadera. Muévelo, muévelo, muévelo como tú quieras. Aquí, para allá, no dejes de bailar. Con este ritmo todo el mundo se contagiará. Esta fiesta no para, no para, no parará. Todas las chicas ya van a bailar. Prepara tu cuerpo que este show va a comenzar. Esto se comienza, sobre todo se divertirán. En el Mega Summer todos bailan, todos
todos gozan. Las mujeres son hermosas. Todos bailan, todos gozan. Como lo baila, como lo mueve. Es tu cadera la que me entretiene. Y tu cintura está caliente. Oye mamita, ¿cómo te sientes? Como lo bailas, como lo mueves. Es tu cadera la que me entretiene. Y tu cintura está caliente. Oye mamita, ¿cómo te sientes? Y en el Megasomer todos bailan, todos gozan. Las mujeres son hermosas. Todos bailan, todos gozan. Yeah. Megasomer. Festa en Frank Torres y banda en Omroep Friesland. Yeah. Y en el Megasomer todos bailan, todos gozan. En el Megasomer todos bailan, todos gozan. En el Megasomer las mujeres son hermosas. En el Megasomer todos bailan, todos gozan. Come on. Oh, heerlijk. Frank Torres en zijn band. Wat is dit geweldig, jongen. Dankjewel, het is heel veel energie. Nou, allemaal fantastische mensen, muzikanten. Vanavond in Groningen dus? Ja, vanavond. Drie Gezusters, Jamundo, live. Ook een jam sessie voor muzikanten die mee willen meedoen. Wat zijn je plannen verder? Ja, wat die muzikanten willen eigenlijk en wat de fan willen. Ik wil graag verder met muziek bezig. Ik ben 7 jaar gestopt en nu begin ik weer. Ik zal even zien, jongens. Jullie mogen wel gaan soundchecken met de rappers hier. En dan praten wij nog wel even terug. Ja, het is een live show, zo werkt het met dit soort dingen. Hè? Wanneer ga je weer terug of niet? Heb je nog plannen? Ja, ik zit te denken of ik voor die kerstdag daarheen ga. Ja, dat vind ik heel belangrijk om mijn familie te gaan bezoeken. Ik ben 2 jaar daar niet geweest. Dat wil ik graag gaan doen. En staat er nog iets op het programma wat betreft je muziek en je carrière daar? Nog niet, nee. We zijn net begonnen. Wij willen gaan het gewoon proberen. Of het wel lukt of niet. Vooral plezier hebben en maken, ja. Make fun. Met deze band ook. Wat wil je de studio in of zo? Ja, in mijn gedachten zat ik hier met Rosanne. Rosanne is die directeur van deze band. En wij willen graag, zeg maar, misschien een CD gaan opnemen. Als de muzikanten ja zeggen. Ja! Dat gaan we wel doen. Ik heb heel veel nummers van dit soort. Maar ook, jullie kunnen mij ook op Spotify vinden, YouTube ook. Frank Torres gewoon? Frank Torres El Profe, dat betekent Frank Torres de leraar. De leraar. Dus ja, dat is de naam dat ik heb. Of Frank Torres Ibanda, maakt niet uit. Als je niet die ene jongen met de goede lichaam daar op Facebook volgt, zeg maar. Dat ben ik niet. Dat ben ik niet. Jongens, dank jullie wel. Tot de volgende keer. Frank Torres! Hey. Ik heb net 2 rappers, want die een EP uit. San XYZ. XYZ. Ja. Sorry. Ja. Je moet het wel goed zeggen. Hey jongens, Stargazer is uit officieel? Yes. Lang mee bezig geweest? Een zomertje, denk ik. Ongeveer. En dat is heel veel op zolderkamer omhangen en opnieuw? Nou, het is veel opnieuw, ja. Jullie komen uit Drachten, geloof ik? Ja. Ooit nog ambities om de wereld over te gaan? Absoluut. Daarom doen we het in het Engels, weet je. Dan kunnen we gelijk internationaal. Je hebt ook gelijk. Zullen we even live wat laten horen? Absoluut, ja. Live in Orwin, de NIJP, Stargazer! Hey. Ja. Dames en heren, dat was even een feestje. En die gaan we gewoon voortzetten. 1, 2, 3, go! I just popped the pill, I cannot sit still. She might pop for real, she cannot sit still. And she gon' work it. She gon' work it. Saying XYZ, got my name correct. I'm up next, so you don't wanna forget that. Look, she on me like a backpack. I mean, she bounce around like she drank caffeine. Drop down, girl, do your dance. They ain't never seen a rapper with this much class. I'm right on time, I don't miss my plans. Girl, your booty's so big, it might rip your pants. Hey, if you got it, man, I don't give a fuck. Woo! Stick to my clan, never switching up. They got it, never giving up, but when we dip, they gon' trip and they wish for us. I'm doing shit, I'm not allowed to. Hey, I got the drink and allowed to. I do not care about your best of your stories, girl. I wanna see what that mouth do. Hey, I just popped the pill, I cannot sit still. She might pop for real, she cannot sit still. And she gon' work it. She gon' work it.
work it. Do you really want to work out now? Woo. We can never ever turn down now. Hey. If you got a lot of booty spin around now, yeah. Show the whole club what you bout now. Yeah. I'm gonna make it work. Swag on drip wet. Shirt. Yeah, you gotta show me what you're worth. Rush your plays and I swerve. Pull up right there with a blast. Ooh. She never asks why I'm mad. Ooh. She know we moving too fast. Ooh. How you not fucking with cash? Ooh. Ice on her wrist and it's cold. Preach. She doing lines of the code. Preach. Don't make it rain, make it snow. Freeze. Don't. Please. I just popped the pill. I cannot sit still. She might pop for real. She cannot sit still. And she go work it. She gon' work. Tell me, girl, we for 30, yeah. She wanna check out my bank account statement to see if my credit card's working, yeah. She wanna stay in my life. I'm trying to stay for the night. She wanna talk about kids and a family. I'm just out here trying to slide. She can decide, ride it or die. Turn up the lights when you make up your mind. I heard it, she might turn to a dyke. I wouldn't stop her, man, that shit alright. I'll sit on the side, I'm next to line. Streaming on Instagram, live and online. Wicked as wine, do it till 9. She ain't saw me coming, I come in her eye. I just popped the pill, I cannot sit still. Hey, she might pop for real. She cannot sit still and she gon' work it. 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 She gon' Hey, wow, wow. Ja, applaus! Straks het volgende nummer van hem. EP is uit de Stargaze. Maar eerst, nice. Wat is jouw slaap-DNA? Doe de Ergo Sleep slaaptest in onze Morgana-winkels en ontdek welk bed bij jou past. Nu met de unieke 365 dagen Morgana slaapgarantie. Morgana, goed en gezond slapen. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Misschien komt het medicijn op tijd. Anders help ik er anderen mee. Willem heeft Alzheimer en doet mee aan ons medicijnonderzoek. Maar om dichter bij een medicijn te komen, hebben we meer deelnemers nodig. We zoeken mensen die de diagnose Alzheimer hebben gekregen. Kent u iemand of herkent u zichzelf? Help dan mee en ga naar brainresearchcenter.nl. Keukenkopers, opgelet! Code GIL is van kracht bij keukenconcurrenten. Vanwege laagste prijsgebieden, 50% korting op alle keukens en bliksemsnelle levering en montage mogelijk. En alleen tijdens code GIL kans op een gratis keuken. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is dus terug met het laatste jaar van Noorderwind Live. Maar eerst het nieuws met Jan-Dirk de Haan. In het Stadhuis in Leeuwarden begint om deze tijd een passenconferentie van de gemeente naar aanleiding van het opstappen van ROC Free Supporters hierder van het nieuwe Cambuurstadion. De andere partijen die het belutsen bij de bouw van het stadion, waaronder Cambuur en de gemeente, vielen haar opvallend terug het nieuws van de morgen dat ROC Free Support hem veromloekt. De onderwijsinstelling zei van de morgen dat Leeuwarden zijn afspraken net naai komt. De gemeente had nevens ROC Free Support thuis zijn. Of nevens ROC Free Support had de gemeente thuis zijn dat die de kosten niet maken worden voor tijdelijke huisvesting van de squallen betelt. Die tijdelijke huisvesting is nodig omdat de bouw van het nieuwe stadion heel iets verder opschoot is. Op 20 juli van dit jaar wil ROC Free Support ook al de intentieovereenkomst ontbieden. Door waren afspraken maken om de squallen toch binnenboord te houden. De gemeente Leeuwarden ontkent nou dat er afspraken maken binnen over de kosten van de tijdelijke huisvesting.
De persconferentie van de gemeente is op dit tijd live te zien op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Optisport Bolsward had de gearwerking met de stichting Ons Zwembad Bolsward per direct op zijn. Reden is het plan van de stichting om het zwembad in Bolsward in de takkomstijls oer te nemen. Op dit tijd wordt het zwembad nog beheerd door Optisport, maar de gemeente wil het contract mogelijk na 2021 net meer verlengen. Nevens de gemeente is het zwembad in Bolsward te duur. Twee verlien voor de gemeente al van het zwembad aan, maar kort rijden we na een flinke kwarting op de subsidie aan te praten met Optisport. In ruil voor die kwarting waar de stichting Ons Zwembad opzetten, die zorgen moest voor 60 uren of vrijwilligers in de week in het zwembad. Maar dat is op nota net slaggen. Nevens Optisport had dat mogelijk te krijgen met de eigen plan van de stichting. Vrijwilligerscoördinator Jacob de Groot ontkent dat likwijls. Daar ben ik het absoluut niet mee eens, want wij hadden net als doel om hun eruit te werken. Ik net als doel om geen vrijwilligers te leveren. Dat is pertinent net weer. Wij zijn continu bezig om het zwembad hier te houden. En als wij Optisport daarmee op goede voorwaarden in het zadel kunnen helpen, dat wij samen blijven werken, dan houden wij het zwembad in Bolsward. In Smellingeloon komt een groot onderzoek naar de belangstelling van bedrijven en bewoners voor het onderlezen van vlug internet in het boetengebied. Dat hebben de gemeente en aanbieder Kabel Noord te jaren besletten. Dat betekent dat Kabel Noord begint met een inventarisatie. De onderlezen van vlug internet in het boetengebied begint als 60% van de huishoudens hem aanmeldt voor een abonnement. De gemeente zorgt ervoor dat er informatiegeerkomsten houden worden in geerwerking met het dorpsbelang. Kabel Noord zal dan uitlezen wat de bedoeling is en wat het vlugge internet kost. Op het eerste spreekuren van CDA-Kamerlid Harry van der Molen is Joert een tiental mensen aangekomen. In bakkerij Breimer op een lemmer kon elke die het wat regelen hebben in de Tweede Kamer binnenrennen. Het smiet een groot verskaat reacties op van mensen die het rond te hebben willen van Lietse Wiemoeners, en twee docenten van Squalemienskip Friese Poort die pleiten voor het afschaffen van toetsen. Van der Molen hoopt het met het spreekuren de politiek weer dichter bij de gewone mensen te krijgen. Mensen die het vragen, een probleem of suggesties hebben voor de politiek, kunnen toen allemaal op een koffie komen bij Harry van der Molen. De eerste is hier in Lemmer. En de eerstvolgende is op 16 november in Burdaard. Dus dat zijn een hele oren hoeken van de provincie. En dan het waar van de medicijnen, maar ik bewolking. De wind is zwak, komt uit het noordwesten en de temperatuur laat om de 14 graden heen. Vannacht wordt het helder, het kwik zakt naar een graad of 5. Benammen in het eerste een kans op frost en groen. Monieren er ik kans op mist. Letter komt de zinnen erbij, alleen nog in het noorden kan de bewolking nog lang hingen blijven. Het bloot nog droog. De wind is zwak ontmatig, komt uit het zuidwesten en het wordt morgen ongeveer 15 graden. Snijdig droog, wat meer zinnen als morgen en zo'n 16 graden. Dat wie het nijs van nou, zorg dus voor de persconferentie op omroepfriesland.nl of de app van Omroep Friesland. En meer daarover dadelijk ik in Wijsterop-Waai, dat is Nijfjouwen en Antitiet nog Noordwien, maar Willem de Vries. In Nederland krijgt 1 op de 7 vrouwen borstkanker. Aan wie denk je nu? Je zus, je buurvrouw, je dochter, een collega, een vriendin, je moeder. Maar denk je ook aan jezelf? Steun borstkankeronderzoek. Koop de Pink Ribbon armband bij onder andere DA en Diodrogist of kijk op pinkribbon.nl. Het zijn weer kortingsdagen bij Kras. Kortingsdagen? Ja, bij Kras. Dus mis het niet. Boek nu een heerlijke reis en profiteer van korting tot wel €300 per persoon. Ontdek nu ons aanbod op kras.nl. De aandacht die u voor uw passie heeft, hebben wij voor uw gehoor. Daarom adviseert Specsavers niet alleen regelmatig uw gehoor, maar ook uw eigen risico te controleren. Want als u dit al heeft verbruikt, is dit het moment om een hoortoestel aan te schaffen. U ontvangt namelijk tot en met 31 december 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Maak nu een afspraak en bel gratis 0800 9003. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. 90 jaar geleden wist Pake Roelf van Aanvikbedden het al. Met koude voeten val je niet in slaap. Daarom hebben wij een heerlijk comfortabele voetverwarming ontwikkeld. En deze unieke voetverwarming ontvangt u nu gratis bij een Avik Boxspring. Kijk voor de dichtstbijzijnde dealer op avikbedden.nl.
Sliep jou ook het liefst in jouw eigen AVEC-bed op maat? Sjoch dan bij Kapinga Woningen in Boetenpost, Homecenter in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Omroep Friesland. Noorderwind live. Wij willen de Vries. Jawel, nog een lied jaloeren te gaan bij Noorderwind live op deze vreed. En meek je straks nog maar een aantal hele bijzondere optredens. Maar we beginnen eerst weer even naar de heren. Nu drachten wij de rappers. Zijn XYZ. Yes. Zeg even zo goed. Ja. Hoe lang treed je op onder deze naam? Nou, nog niet zo lang. Nee. Hoe zijn we op die naam gekomen? Dat is een goede vraag eigenlijk. Is het gewoon een beetje natte vingerwerk? Nou ja, hij heet Sander, daar komt de San vandaan. Ja, precies. Ja. Maar daarna weet ik het eigenlijk ook niet meer. Dan is het gewoon een beetje... Soms zit je een beetje en denkt dat moet toch wat, hè? Ja, je moet iets, weet je. Hey, zijn hier nou, maar jullie willen natuurlijk, denk ik, het hip-hop circuit wel wat in. Ja. Hoe ver zijn jullie al? Nou, we doen ons best, weet je. We hebben net dus de EP uitgebracht. We proberen. We hebben volgende week een afspraak met een boeker. Ah, kijk. Dus weet je, we maken stappen. Ja, maar echt stapje voor stapje. Absoluut. Ja. En ook jezelf ontwikkelen, weet je. Wat we nu maken is beter, groter dan wat we een paar maanden geleden maakten. Dus we gaan alleen maar vooruit. Goed bezig, man. Ik vind het leuk om jullie te volgen. Jullie waren al een keer hier vandaan. Vandaag ook weer. En ik blijf jullie volgen wat mij betreft. We gaan nog even nemen. Nummer doen voor Stargazer. Hoe heet hij? Snow in Miami. Oké, live in Noorderwind. L10. Stream hem allemaal op Spotify, iTunes, YouTube, whatever. Hey. PSA to my enemies, don't you get on my best side. One day I get a VMA, I'll win that by landslide. Got a yellow bone like anime, but her attitude is on hentai. Yo, really got my hands tied. Get free, I'ma get mine. Wait. Enemies leave me on face. Huh? Competition don't amaze. Yeah. I got a lot I can say. Yeah. You be riding on a wave. Hey. I got my own fucking lake. Yeah. Splash on it with the water. Like I'm the one with the rain. Yeah. Live on my dream though, so I don't ever sleep. We all wear ski goggles, but we don't even ski. Nah. You can't even dance. You got 2 left feet. 2? Yeah, I'm fucking dope. Color Pusha T. If you know, you might overdose. Flying coast to coast, what a wonderland. Hit you from your left while you're under, man. Underlay. Ooh. Pick up your bitch in a coupe. Why would I ride with a roof? Hey, I don't say nothing but truth. I'm burning the booth. They tryna end me. Ain't gonna happen like snow in Miami. They tryna end me. Whoa. But all they doing is up in the ante. They tryna end me. I'm not even close to the level I can be. Whoa. They tryna end me. But I do not run out of berry. No. They tryna stop me. Ain't gonna happen like snow in the Saudi. They tryna stop me. Hey. I do not die. I come back as a zombie. Tryna stop me. I keep a piece of my mind like I'm Gandhi. They tryna stop me, but I do not stop for nobody, no. I do not stop, I don't stand down. I don't need favors or handouts. Young homie got his pants down, so all of y'all kiss my ass now. It is what it is, I do what I can. Money is power, and power's the man. I don't see nobody do it like Zan. I got the word in the palm of my hand. Ooh, why did it watch? Why do we watch? Why do we do what he does? Hey, who did he love? Who did he fuck? Why is he fly like a dove? Too many questions, back up. I never run out of luck. I know that hate in my guts, running the muck. I'm on the up, I'm making moves and you stuck. White rose, do you like those? Huh? Got 5 holes in my lifeboat, yeah. Cruise not the wave, not the hype though. I'm leaning through criminal Michael. Hey, psycho, I'm about to go overload. Any top rap I overthrow. Y'all cannot wait to see me in a body bag. I still got 8 years to overdose. They stand tall but come up short. Bitch, I bow it out of court. She's so tired, she's so bored. Get the fuck out of my sport. I'm gonna last like I'm too short. I've been dope since I was 4. I'm a royal like a lord, bitch. I got plans I won't abort. They're tryna end me. Ain't gonna happen like snow in Miami. They tryna end me. Whoa. But all they doing is up in the ante. They tryna end me. I'm not even close to the level I can be. They tryna end me. But I don't know run out of berry, no. They tryna stop me. Ain't gonna happen like snow in the Saudi. Yeah. They tryna stop me. I don't not die, I come back as a zombie. They tryna stop me. I keep a piece of my mind like I'm Gandhi. Whoa. They tryna stop me. But I don't not stop for nobody, no. Hey. Whoa. Hey. No. Hey. No. Hey. No. Hey. No. Ja. Fantastisch. Kom gewoon in Friesland bij. Make me proud, man. En conquer the world. Maar begin in Noorderwind. Dankjewel. Er komt van alles nog voorbij, heren.
Stargazer, op welke manier? Is het start het op Spotify of is het op Spotify, iTunes, ook gratis op YouTube, Soundcloud, overal op het internet. En hoe zijn jullie als act het makkelijkst te vinden? Gewoon Sen XYZ googelen. Nou, en dat komt altijd goed. A-N, spatie, XYZ. En anders maar even bellen en mailen. Komt goed. Dankjewel, tot de volgende keer. Succes met de boeken. Thanks. Ja, hartstikke mama. Goed zo. Ik ben een stoere kerel, sinds ik altijd. En een initiatiefnemer om een talent altijd te komen. Ja. Ik had door Frank Dos Santos. Hey, goedemiddag. Hey jongen. Hey. We kennen elkaar al een tijdje van onder andere een sterrenfabriek natuurlijk. Ja, klopt. Je bent al heel lang actief in het culturele sector. En dit keer kom je met je eigen liedjes. Ja, zeker. Wat is dit nou? Nou ja, weet je moet ook wel laten zien dat je zelf ook wat kan, toch? Ja. Dus, Wie heb je meegenomen? Ik heb 3 zangeressen. Ja, 3 zangeressen. Maar we beginnen even van links af aan. Dat is mijn topviolist Sebastian Meijer. Yay! We hebben Mona Matilda. Yay! We hebben Reinies. Oké. En we hebben Ezra. En Frankie. Maar we gaan 2 nummers doen. Vergeet me niet, wat ik nog wel even erbij wil vertellen. Ik ga volgend jaar voor het eerst naar Brazilië. Daar gaat docu gemaakt, hè? Wordt een documentaire over gemaakt. Dus ik ga daar een sterrenfabriek op zetten. Dus ik ga met straatkinderen hetzelfde doen wat ik hier ook in Leeuwarden doe. En daar maak ik een documentaire over. En dit nummer wat we hebben gemaakt is een soundtrack van mijn documentaire Vergeet me niet. Kom ik straks op terug als je klaar bent. 2 songs in a row, ladies and gentlemen. Frank, heb je een naam voor de band en zo? Reason. Live in Noorderwien! Ik ben breekbaar als ik op de stage sta. Ik voel de zenuwen alsof ik naar een feest ga. Ik laat alles in me los wat ik het meest haat. Maar de liefde voor muziek zorgt dat ik nooit leeg raak. Maar als ik vreemd ga, de liefde verwaarloos. Geen aandacht besteed zoals ik deed toen ik voor haar koos. Dan zullen terug met de zoete melodie waarmee ze zonder woorden zegt. Vergeet je me niet, vergeet me niet. Ik zal er altijd voor je zijn. Onvoorwaardelijk, ook al denk je niet aan mij. Dan zing je in je hoofd totdat je oplet. Dat je stop zegt, wat je tijd verspeelt, vergeet me niet. Ik zal er altijd voor je zijn, onvoorwaardelijk, ook al denk je niet aan mij. Dan zing je in je hoofd totdat je oplet. Dat je stop zegt, wat je tijd verspeelt. Wat je tijd verspeelt, daar voeg geen waarde aan. De dingen die je wilt, mag je laten staan. Straks ben je oud, heb je niks gedaan. Er is zoveel gezegd, er is zoveel gepraat aan. Dan is er geen tijdmachine die de tijd terugdraait, die jij opnieuw kan beginnen. Dus volg je hart en volg je dromen. Luister elke dag opnieuw naar de stem in je hoofd. Vergeet me niet, ik zal er altijd voor je zijn. Ook al denk je niet aan mij. Vergeet me niet, ik zal er altijd voor je zijn. Ook al denk je niet aan mij. Vergeet me niet en ik draag je over bergen en zeeën en tijden die zwaar zijn. Luister in het duister naar de hoogste noot. Ben je in hoge nood, hou je hoofd omhoog. Ik ben de vleugels, ben de wind waarop je zweeft. Neem je mee naar een plek waar de vrede in je leeft. Een plek waar alles goed is, geen space voor verdriet. Dus maak je maar geen zorgen, man. Vergeet je niet, vergeet me niet. Ik zal er altijd voor je zijn, ook al denk je niet aan mij. Ik zal er altijd voor je zijn, ook al denk je niet aan mij. Vergeet me niet. Ik zal er altijd voor je zijn, onvoorwaardelijk, ook al denk je niet aan mij. Dan zing je in je hoofd totdat je oplet, tot je stop zegt, wat je tijd verspeelt, vergeet me niet. Ik zal er altijd voor je zijn, onvoorwaardelijk, ook al denk je niet aan mij. Dan zing je in je hoofd totdat je oplet, tot je stop zegt, wat je tijd verspeelt, vergeet me niet. Ik zal er altijd voor je zijn, ook al denk je niet aan mij. Vergeet me niet, ik zal er altijd voor je zijn, ook al denk je niet aan mij.
Zo vreugdevol en warm. Geen plek op de aarde die mij zo welkom heet. Als het plekje in jouw hart. Geen woord die beschrijven kan wat ik voel. Wanneer ik in jouw ogen kijk, zie ik liefde. Belangeloos, onvoorwaardelijk, zonder angst. Met een engel die gezonden is naar mij. Met een engel die gezonden is naar mij. Soms lijkt het alsof jij meer weet dan ik weet. Soms lijkt het net alsof jij veel sterker bent dan ik ben. Door jou geef ik nooit op. Je bent mijn held, mijn rots. Je bent voor mij de maan die mijn hart verlicht in de duisternis. Die me vangt wanneer ik val, die de stilte in mijn woorden geeft. Wanneer de angst mij overvalt, zie ik jou daar in het licht. Als een engel die gezonden is naar mij. Bent een engel die gezonden is naar mij. Bent een engel die gezonden is naar mij. Ah, prachtig. Frank, wat leuk man. Mooi. Tiergetank. Hast je mij hun of Paatskreun? Nee, ik heb deze 2 liedjes zelf geschreven. Ja. En de liedje die zij net zingt, die heb ik voor haar geschreven, voor haar en haar dochter. Oké. Ja. Met een speciale reden? Ja, een speciale reden. Misschien dat zij daar wat over wil vertellen. Vertel eens. Ja, mijn dochter die is ernstig ziek en blind en geestelijk gehandicapt. Maar dat maakt haar alles zo bijzonder. En dat Frank haar ook voor het eerst ontmoette. En die mening deel ik. Dat het een engeltje is die gezonden is naar mij. Ze is hier met een doel, ze is hier met een reden. En ja, dat verwoordt ieder woord in dit lied, denk ik. Wauw. Ja. Bijzonder. Ja. Een bijzonder zorgenkind dus. Ja, zeker weten. Maar wel heel bijzonder, ja. Wat mooi dat je met Joert Beus die inhaalt en delen woont. Dank je wel. Dat vind ik heel bijzonder. Even ja, Brazilië. Ja. Documentaire. Ja, 7 november komt de documentaire in première. Dat is de eerste deel van de première. Ja, dat wordt 2 delen, hè? 2 delen. Dus mijn leven hier in Leeuwarden. Dus wat ik doe met Sterrenfabriek en zo. En volgend jaar gaan wij voor het eerst naar Brazilië. Dan ga ik de eerste stappen ook zetten. Om mijn stichting daar ook op te zetten. Maar ook op zoek naar mijn roots. En, dus het wordt ook mijn allereerste keer dat ik in Brazilië kom. Wauw. Ja. Dus dat wordt wel heel emotioneel, wordt dat ook wel. Maar wel mooi. Hooi eens op de hichten. Dat dacht ik, hè. Ik vond het heel bijzonder dat je hem er weer. Dank je wel. Dank je wel. Dank jullie wel. Ja? Ik kreeg een teken. Hartstikke mooi. Ja, dank jullie wel, jongens. Ik ga even naar Pieter Banger, want die mailde mij van de muziekman. We hebben naar materiaal, we gaan naar werk. En je bibbe. En je bibbe. Zag dat. Ja. We hebben het vestjes wel geleerd. Stel even die compaan voor. Mijn compaan is de toetertuner Jelle Beks. Ja. Op zo'n praatsax. En dan zit ik bij mij in de band in Volk. Is de muziekman altijd dessertoir of is dat wisselend? Nou, de muziekman is in principe mijzelf. Maar had ik er... Dat meen ik ermee, want de speelt ook wel een solo. Ja, inderdaad solo. En ik op piano en ik op mijn accordeon. Maar als iemand mij erbij is, dan is het altijd Jelle. Dus dan doen we het altijd together.
Hey, dit is een keer praatprogramma, maar een muziekprogramma. Ik snap het. Dus, The show is yours. Oké. Hoe heet de nummers? De nummers binnen, we beginnen eerst met een oorzetting van Voor haar, van Frans Hals, maar dat wordt hier precies Fries voor haar. En het tweede versje is een ode aan grauw in de vorm van een versje van Ede Staal, in Hogeland op zijn Friesk. Prachtig, ja mooi. De muziekman live in Noorderwien! Zij verstiet de kunst van bij mij jaren. Want zij wennet in mijn lichaam en mijn ziel. Maar mijn eigen zucht ze, maar mijn eren. Al mijn zinnen, mijn vieren is haar dier. Soms begint ze in mijn het te jongen. Weer het nacht is, maak het zij het dan weer daar. En toch haar begin ik het te begrijpen. Hoe het werkt, hoe ik leef je kind en mij. Zalig wil ik nog leven. Ja, dat is mijn kaart. En als ik een hart mooi word, haal ik nog mijn haar. Ze kennen al mijn dromen, al mijn pretenties, al mijn praatjes, al mijn onrust, al mijn strijd. En als ik viel zij dan stil de tranen, die er efter lezen in de tijd. Zij is meer dan deze woorden sissen. Zij die samen in mijn lippen kwam die dag. Want waar wit een wonder uit te lezen. Want een wonder libbet mij, mi mij. Dankjewel. Frans Halsema voor haar, werd voor haar. Ede Staal had ooit het vest gemaakt mijn hoge land. Nou ben wij grauwsters en daar heb ik een vrije oorzetting van maken en daar gaan we er een oren ongrauw van maken. Mijn grauw. Het is de moanne voor de pikmar. Het is Sint-Pieter op het Grien. Het is dokter Eeltje op een stationswaai. En het is als het er altijd stien. Het is het wetter dat oeral thuis is. En het us in grauw verbindt. Dat wetter streamt oeral terug in. En het vielt dat zwarg en schuld verdwijnt. Dat is mijn grauw. Mijn golle grauw. Het is de moane voor de pikma. Sint-Pieter op het Grien. Dokter Eeltje op een stationswaai. Het is als het er altijd stien. Het is het wetter dat overal thuis is en dat u in grauw verbindt. Het wetter streamt overal terug in en het viel dat zwarg en schuld verdwijnt. Het is de pikmaar, het is Sint-Pieter. Het is het scootje, maar zijn zeilen dat wordt het maar de wind. Om een fokma, Auke Achenbach, al is dat al lang wien. Het is de trainter die het weer iepen is, maar als in vrijerij. De kist douchen en drinken, mijn eerste tuut kreeg ik daar van die. Dat is grauw, mijn dolle grauw. Dat is grauw.
Het zijn de bootjes, niet varren, langs Tegus, Oostergo. Ze varen mooi, af Tjennewining, liek als het libben, liek als do. Het is dit wetterland dat je meur broest als warme bloes. Dat is wat ik altijd tussen kom. Het is mijn anker, het is mijn hoes, het is grauw. Mijn dolle grauw, het is grauw. Dankjewel. Meisje bij dus de muziekman. Ik ga nog even naar Pieter. Concrete plan? Of is het gewoon lekker speedy? Zo dan een noemer omzetten naar het Fries? Wat ik nog wel vermeldenswaardig vond. Wij binnenkort zien wij het veske Jenever Jezus dwan. Okay. En dat is een oorzetting van Chocolate Jesus van Tom Waits. En hoe kom ik daar nou op? Jack Bottleneck had het op zijn cd staan. En het was voor mij een uitdaging om dat in het Fries te zetten. Dus het hek die dat kon wel voor Joertel en mijn vrouw kon krijgen. Maar dat soort dingen. En dat is toch Jacques Brel, Ramses Shaffi en in het Fries erbij. Dus, ik viel wel naar je datum kom. Het komt goed. Mooi. De muziekman, dames en heren. Dit weer Noorderwind live. Wordt na je weekend. Hoi.